om het SKS kampioenschap bij Omroep Friesland. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Goedemiddag en welkom vanuit Starem. Ja, de waarsomstandigheden zijn weer ideaal voor een mooie wedstrijd. Het is wedstrijd Duizon, wedstrijd 5. Want we hebben nog maar 5 keer. Dit wordt de 5e wedstrijd van de SKS editie 2023. Maar en we zullen jullie zielen op zee, op IJsselmaar, want we zijn jullie bij Starem. Analist Jens Jongsma. Jens, is dat nou een orentak van sport, zielen op zee? Ja, het is wel oors. Je hebt de setting wat oors, je hebt wat golven, je met je schip wat oors uittrimmen en de voorspellingen moet maar uitkomen. Want het is wel van groot belang voor het hele schip. Ja, want die waarversissing van de molen op het palaver, ja, sterker nog, doet het je onrieten kwam. Ja, het wie meer waarde, het wie ruim, het wie amper wien. Maar bij het palaver zijn ze al van jongens, de wien die neemt vol, het wordt heel iets meer. En dat verneem ik nou ook wel. Ja, ook alleen toen weer toen liep het net zo. Maar het is, hij komt inderdaad er wel wat terug. Nou is het in mijn beleving nog geen fjouwer, maar ja, het is een afwachting wat het doet. Als er opbouwt, dan krijg je haast natuurlijk wat meer. Wordt het schip ik weer wat oorzaak van. Maar ja, maar krijg je in welke setting je vertrekken. Hè? Ja, hoe ga je voort? Want ja, je weet er net hoe hard het komt. Nee, dus dan is de keus hoe ga je voort? Ga je voort op de voorspellingen of ga je voort op het moment dat we er wijzen moeten? En wat is de stoot van? Ja, optie 2 alsjeblieft. Ja, nee, je ziet het nou. En waarop de hele weekend misschien al hoe belangrijk de start is, dan moet je er vanaf het moment in moet je erbij wijzen. En wat er letter komt, dan moet je maar bijschakelen. En dan is het misschien net ideaal. Maar ja, zo zoek ik het maar. Ja. Dan wat oors. Even over de dag van Juster bij Eerlehuizen. Want net elke nien wie daar lieke tevreden over de wedstrijdorganisatie. Er wie wat rumoer, ook onder de skippers. Van de morgen had er ook een extra skippersoerlist west. Mooi het SKS-bestuur. Eerst eventjes, wat is de correcte nog? Nou ja, hebben Juster toevallig wie ik zelf op een van de schepen mij een wedstrijd zielde bij Eerlehuizen. Prachtige wind, prachtige omstandigheden. Mij een aankondigende winddraaiing. 's Morgens bij het palaver al over Haan en ik onjoen, de commissie had ik onjoen van goh, we hebben een vervangend merkteken, de blauwe eerste boei als bovenboei. Als er dwarreling gaat of misschien wel helemaal omgeert, dan ben we voornemens om die boei te gebruiken om toch weer een eerlijk en een goed kruisraak erin te gooien. Maar, bruggetje, ja, dat af en toe rompelen hun, of het weer, en dat vind ik altijd wat voorzichtig bij dat zitten, want ik wil helemaal geen mensen zien zere been stoten. Of het weer misschien net helemaal klaar voor het moment dat het moest. Maar we hier een uur en een kwartier zielt uiteindelijk. En ja, volgens mij, maar nogmaals, misschien makkelijk zijn, ja, volgens mij hier het nou wel switcht worden kennen. En dan hier je boppenboei verlezen kennen, hier je de gateware op het nieuwe plak lezen kennen in de route letter. En dan, ja, dan ging je misschien nog wel een oren zielen kennen. Dus het wie wat een abrupt einde en wat een beetje anticlimax. Ja. Een anticlimax, net alleen de verdij, maar van meerdere skippers ook wel binnen de vloot. En daarom zijn de skippers ook. We willen even praten, mooi het SKS-bestuur. En dat is van de Moondien. En we jaren erover de vastzitter van de SKS, René Nagelhout. Het initiatief van de skippers zelf. Zij willen even maken praten. En ja, dat gebeurt al vaak in het kampioenschap dat we even bij elkaar zitten. En wij scoren er dan bij jongen. Gaan we het over Juster, hoe dat die wedstrijd zo kwad wie en dat de route net online was? Nou ja, je evalueren eigenlijk in het kampioenschap een heel soort dingen. Net alleen nog maar skippers met zijn eigen meesken. En dus ja, dat is ik Joert aan de orde. Hè. Wij krijgen bijna een week zield. Joert dan als laatste van de eerste weken, zeg maar om het samen te zeggen. Ja, dan gooi je alles bij elkaar en dan luister je naar wat er leeft. Ja. Maar hoe het Juster ging, daar hier een soort skippers kritiek op. Ja, wist je, het is vrij simpel natuurlijk. Een wedstrijdleider is daarin bepalend. En die heeft er het voeg om te beslissen of Ian wol of net hoe de lijn is. En ja, dat is wat het is. Heb je iets al praten, Joert? Of iets uitpraten, nee. We hebben verder niks uitpraten. Nee, net oors en oors. Want het zou ik nog hoe al die valse starts gaan kennen. Hè? Dat je me steeds van jongens, even iets minder gretig.
Nogmaals, wat ik zei, wij evalueren alles. En dit soort dingen komen in orde en praten we met elkaar terug. En dat nemen we mooi naar de evaluatie. Ja, dat zei de voorzitter van de SKS, René Nagelhout. Hij wringt in met al je bochten om te zeggen van ja, het is toch echt onder de wedstrijdcommissie. Maar zou het misschien het beter wezen, Jens, om daar in een commissie nog boppen te zetten? Dat die het al heeft bepaald. Ja, dat zo. En ik weet ook dat er hoe praten is en misschien van de winter ik wel weer hoe praten wordt. Het is natuurlijk, je wil een consistente commissie hebben die eigenlijk elke wedstrijd weer hetzelfde kwaliteit waarborgt. En dat is net zoals dat het op Eerlehuizen oors is of minder of beter dan ergens oors. Alleen dat je hebt wel dan een soort machine die werkt. En wel een overkoepelende kracht die zegt van hé jongens, tinker om dit, tinker om dat. Ja, en een stukje zekerheid denk ik wat meer. Ik naar de skipper sta. Juster verraste dat menigeen en misschien wel iedereen dat er op is vlak voor de kop van Lemmer en Finish in hong. Ja, dat is net het ideale plaatsje, denk ik. Nee. En juist wie dan bij Eerlehuizen, maar heel eerlijk, is alle dag wel wat. Ja, we hebben elke dag wel een verhaal te melden. Ja. En dat is natuurlijk net wat je wil. Hè. Omstandigheden ben ik lastig. Hè. Dat stiet ik buiten kijken. Wij hudden wien aan, dwarrelen wien links, rechts, alles. Maar het moet wel elke wedstrijd moet er te staan. En dat vind ik wel heel belangrijk voor een stuk kwaliteit van het wedstrijd. Want daar gaat het om. Ja. Hoe komt het aan Joert? Want de ingrediënten die zijn weer volop onwijzig. Nou voor het eerst dus op zee. Maar de voorspelling weet het ze komen. Maar Grutte Wegen, zei de voorzitter van de wedstrijdcommissie Piet Blauw. Eerst eventjes over de baan. Het is een mooie gate. Hè? De op-en-delbaan. Nou ja, dat stemt elke niet naar wat we tevreden. Zeker. Ja, dat is, voor de wedstrijdzielen is dat prachtig. Publiek is mooi. We hebben alles binnen de marges van het zichtveld hier. Dus iedereen krijgt wat er wil, denk ik, Joert. Ja. Het is een prachtig schouwspel, want er zitten daar een soort meisjes. En dan ben je de wedstrijdleiding die verwacht het wel 12.000 meisjes. Ja, en dat is daar iemand sneu en ik hoor. Hè. Dat krijg je zielen absoluut net mee. Je zult wel dat de meisjes zitten, maar ik zit je nooit te zeggen. Het is ongelooflijk wat er op uit komt. Ja, prachtig. Ja. Nog even over die baan, wat mooi we dan verwachten met zo'n gate. Ja, we weten natuurlijk, er is meer vrijheid voor de zielen. Ze mooi kiezen, hè, om bakboord om of stuurboord om. Maar laat je de goed de Wien. Hoe leidt die baan erin? Kun je het even toe vertellen? De baan leidt op dit moment zoals de Wien is. Een keer is rug op de bovenboei op de gate. Dat moet ik, want je wil net een kant voordeliger meidje. Zij zullen de starter ik inlezen. Dat is in eerste instantie het belangrijkste. Dat de startlijnen op een juiste lijn nevens de bovenboei leidt. Ja, en dan zullen ze toch, als misschien wel wat verliezen met omdat er een ambitiedraaiing gaat. Alleen je hebt wel een dusdanig redelijk lang cruiseraak en verderwiensraak dat er wel scoren mogelijk is. Dus dat zullen we redden. Ja. Zullen we even zien naar de wedstrijdleider. Dat is de altijd markante Piet Blauw. Het goed is al, ja. Nee, we kennen hem altijd, we hebben 4 ton in het water. We kennen er altijd naar een zanglijst van maatje. Maar ik ben in de tijd de eerste wedstrijd die de zogenaamde gate op een deelbaan erin gegooid had. Omdat ik daar al ervaring mee hier. Ik heb zelf ook een wedstrijdschild. En dan, dat is eigenlijk qua strategie en qua zielen gewoon het mooiste. Een draaienhoekje zielen. Niks aan. Dus daarom hebben we vaak maar het is een moeilijke baan. Het is, om hem goed in te houden is het moeilijk. Om hem uit te lezen is op zich net moeilijk. Maar als de Wien al draait, nou, dan hebben we het zwette breig. Want dan moeten we zien maar we goed inhouden. En dat is moeilijk. De voorspelling is dat er behoorlijk wat winst zit. Een 4, misschien ik wil een 5. Ken dat je het hebt? Ja, zeker. Wij wel. Maar het goede is, dat is de krijgers van een week op januari, dat wie dezelfde win. Ja, ik denk dan wel even meer. Ja, dat is een hele oren zielerij. En daar heeft je romwater, daar heeft je dus ook de wien direct. Dus daar heeft geen BM om die heen wat dat betreft. Dus daar moet je gewoon op reageren. En ze kunnen een reefje steken. Nou, dus dat moet kennen toch? Maar ja, daar steen je ik altijd wegen dat het waait. Behoorlijke wegen. Ja, nou, dat komt nog wel een beetje als jongen, maar met 4 of 5 dan moet dat nou wel te gaan wezen. En dat kan ze wel hebben. Dat moet ze haken. Ja, Piet Blauw die had het roer. Het is een dregenbaan. Wat maakt het dan zo dreig? Ik denk dat de dreigje die hij aanhoudt, dat is om het spul in de wind te houden. Dat is voor jou boeien te verslepen, een bovenboei. Een spreader zat het hier, de boei daarnaast. En daarna ging je verder weer naar de poort. Dat moet wel ten alle tijden
in één lijn met elkaar lezen. En er moet een goede kruisrak in zitten. En er moet eigenlijk een verder winstrak in zitten waarop er zowel gebak wordt als gestuurd wordt naar een kant van de benedenboei Keersburg ken. En dat is wel moeilijk. Dat is wel moeilijk. Dat ben ik bij mij eens. Alleen nog, het is denk ik als je genoeg meisjes en boordjes bij elkaar hebt, dan moet dat de verhelling wezen als het nodig is. Ja. Daar is natuurlijk meerdere jaren heeft er mooi zielt. Vond je het altijd leuk om je te zielen bij Staren? Ja, dit vond ik altijd wel een unieke locatie. En omdat je de ingrediënten waar, wien en galven, het is net te voorspellen wat het doet. Maar je bent er niet altijd op ingesteld, want je traint hier eigenlijk net. Dus de meesten worden dan smoors. Ik ga je misschien leven. Ik voel de zwitten zo wat naar achteren komen in drukpunt op het schip verhoort wat. Met welke setting kiest fut. Even villen, gewoon even villen, even vertrouwen villen. Ja. Misschien een domme vraag, maar waarom word je net traint? Dat is geen domme vraag, denk ik. Nee, het is... Meestal ben jij het wel wat als Nuuthoeken. De regio zal snits en grauw en omstreken wijzen. Dus, een heel geheister om hierheen te gaan. Ja, alleen dan ga je het wollen. Er gaan genoeg teams trainen op Veenhoven en Jennewoud. Dus dan aan de ene kant denk ik, ja, waarom ga je hier net ziel? Maar zo zielen druk ik regelmatig op Lemmer. Dus de ervaring is van maar is wel een beetje hoor. Maar daar is die erbij. Hier is het echt gewoon letterlijk op je meter. Ja. Als we nou het voorlopige klassement erbij pakken, het tussenklassement, we hebben het ook op kaart staan. Dan zien we dat Grauw die het onder leiding met 4,9. Dan Lemmer met 7,8. Jereveen 9,9. Jennevoort 10. Akrum 16. Jouwer 16. Snits 18. Het lijkt het al hier dat het nog heel dicht bij elkaar zit. Maar we weten ook dat Grauw het minste oorlog, de minste wedstrijd van Grauw, dat is -5. Lemmer had al een keer een ketser met 14. Jereveen is omslaan, had ik al 14. Jennevoort, Jochen, Akrum, 12, Snits, 13. Ja, dan is Jereveen wel echt in het vadio. Of Grauw wel echt in het vadio. Ja, dat is, die kennen zich nog wat veroorloven. En ze had ze op het moment zielen, maar je altijd voorzichtig mee wijzen van je beslissen, zullen in die zin een dikke dubbelpunten zullen er net in zitten. Maar je zult terug de goal van een oor inschatting meisje, waar je misschien in het bak bij het komen als je het net verwacht. Het lijkt toch wel op een loer en je moet scherp bloeien. Maar de rest het helemaal. Die kan helemaal niks meer. Nee, die kan helemaal niks meer. Dus daar leidt de druk meer op. En die kan zich geen fouten veroorloven. Ben je daar tijdens de wedstrijd wel mee dwanden? Dat je dat witte, die wetenschap? Of wat je dat gewoon, is het juist de kunst om dat heel los te laten? Dat is wat dubbel. Ik heb me hier bij ons bij Heerenveen herinneren dat wij in de eerste week 14 punten hier. En dan leidt hoe heet die uitdrukking? Het zwaard van hoe heet het weer? Damocles. Precies. Die hingen erboven en dan denk je, jongen, die hele tweede week, er mag dus niks meer gebeuren. Maar het kan niks voor zorgen. Dus je zegt, jongens, er gaat dus niks gebeuren. Alles of niks. Maar we gaan elke wedstrijd, en natuurlijk doe je dat al. Maar dat ken ik een extra stukje. Jongen, het gaat dus net gebeuren dan we dan een keer een flater meidje. Dit is alles of niks. Ja, dat is maar correct wat er gebeurt. Maar je moet de kappen wel bijhouden, ja. Om een beetje in de sfeer te komen, geven we nou eerst naar de geervetting van hoe het vliegen hier gier. Wist je de winnaar nog? Lang waar toch? Lang waar. Lippensjen, jongens. Hier binnen de scootjes die een slagmeidje de ISO maar op, een bakboordslag. Aan de orenkant zorgen we de scootjes die het voor een stuurboordslag kiezen, richting Staren, richting de wal. De vraag is wat nou krijgt de beste slag is. Nou, dat bewijst het scootje van Snits. Jappie Visser zocht de wal op en gaat uiteindelijk als eerste op wij naar de Boppenwiese ton. Daarachter zorgen we dat de klassementsleider van de Lemmer op het zegde plak leidt. Een aardige start dus voor Albert Visser. Vierde daarachter zorgen we de Jouwer mij wordt zijn. Oh, dit gaat mis. Dit gaat mis. De Jouwer en wordt zijn. Wordt zijn leidt op bakboord, had dus Varang en Rinus de Jong hier nooit verdeel kennen. Er gaat zelfs nog een man op boord, zorgen we. Als we de verhelling besjuggen in het midden van het beeld. Efterhand doch blikken dat het taf valt, al is er wel behoorlijke skeer onder de oren op thuis. Het scootje van de Jouwer. Wat bad hier. Harmen Brouwer draait var, Snits en Jappie Visser del. Een idee van adviseur Pieter Jan Posma, die hem jaren lid op het dek. Maar is het een goed idee? Is het een goede slag? Dat is de vraag. Ze duelleren met elkaar en ze krijgen toch een prachtig slot van deze wedstrijd bij Staren.
Het budget dat de die-oewinning net naar Snits gaat, maar naar het scootje van Langwaar. Harmen Brouwer, hij behelpt zijn tweede oewinning van dit SKS-kampioenschap. Ja, dat wie dus de oewinning Jehefline hier op zee, op IJsselmaar bij Starem. De tweede oewinning van Langwaar. We zitten correct voor het 10 minuten schot. Het is echt een kwestie van seconden, liek het mij. Maar dat wie doe, dus vorig jaar, wie die manoeuvre van Pieter-Jan Postma. Daar klinkt het schot. Ja, daar wie er. Dus dat betekent de wedstrijd hier terug. Ja, it get on. Ja. Het gaat on. Die manoeuvre, hè, er wordt wel zijn hogeschoolzeilen van Pieter-Jan Postma. Dat is echt een wedstrijdzieler. Wat voest ook van die manoeuvre doen? Was het een eerlijk antwoord? Ja. Ik vond hem een beetje overtrokken. Het weer een bakboord stuurboord en een heel handig gebruikmaatje van een positie, een machtspositie die hier. Maar het weer hartstikke keurig, maar hogeschool, ja. Het weer vooral leuk betocht. Ja. Leuk betocht. Ja. Maar is het dan vooral iets wat je zorgt bij het wedstrijdzielen en minder vaak bij het scootjeszielen? Is dat het dan? Ja, het is een stukje tactische, vernuftig iets, zeg maar. Je komt op een gegeven moment, wring je jezelf aan de binnenkant boei in bakboordse machtspositie. Ja, dan kun je de oren opvangen. Ja, dat is wel even, vooral voor u denken. Wie te week kansen lezen, wat een oor dwansil, anticiperen op de mogelijkheden die je krijgt. Ja. Er wie even sprake van dat hij het weer mooi zielen zoe, Pieter-Jan Postma. Maar we hebben even Sjoen op het achterdek van Langwaar. Ja, alles wat we Sjoen hebben, geen Pieter-Jan Postma. Nee, ik zie wel een vrouw met een rokje en een broek, misschien weer dat. Maar nee, of ze hem verstopt, ik weet het niet. De joker, ik heb geen idee. Nee. Misschien zit de joker gewoon in de roef, dat zou ik nog zo een keer. Ja, een gehaktbaltje te draaien, geen idee. Nee. Jens, wat er nog maar één ding van, de versissing. Waar wint het Juwet hier op IJsselmaar? Ja, ik vind wel. Kun je mij helpen? Ik kan daar wel helpen, maar ik zeg niks. Oké, prima. Ik ben geen analist, hè? Tuurlijk, ik ben de kenner. Ja, nee, dan. Ja, god jeetje. Nou, ik denk. Ik geef een Lemmer, wederom. Ja. Want? Ja, ik vind ze heel solide. Als het goed de start komt, Just Rick gewoon macht. En ja, dan denk ik altijd rint. En ze ben vrij dat hij het goed van elkaar. Maar wat ik al zei, Juwet is wel alles een beetje oors. Dus dat brengt meer een lastig pakket. Ja. We komen er het goed naar, want we kunnen er altijd op web rondkomen. Pas na ouder in van de wedstrijd. Nou, eerst geven we er even uit van de reclame. En dan vanzelfs het strekerjochtenverslag. Mooie Gele Tadema en de commentator van dienst, Ilke Dijkstra. Graag ons naar de reclame. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema. Plan om boeten in te juchtje? Kom naar Hegel Buiten. Inruchters van boeten. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten. De inruchters van boeten in Hommets. Wij maken je boeten mooi. Bij Wooncentrum S van den Berg in Nijbeets worden je lokkig van de prijzen. Want het is happy sale. Bij kwattingen ongeveer 60%. Kom gauw naar Wooncentrum S van den Berg. Welkom bij Hotel Eetcafé De Hoe in het pittoreske centrum van Wurm. Als 5e generatie van De Hoe nodig je hem van harte uit om de gemoedelijke sfeer te komen proeven in ons 100-jarige familiebedrijf. Wij ontvangen jou graag in ons gezellig eetcafé, uw sfeervolle hotel of voor een arrangement in een van onze cellen. Wij zeggen jou graag bij u in Wurm. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts van wonenaanwater.nl. De keeper van din huis had u al voen. Nou dan nog. Wonenaanwater.nl. Welkom en goed dat je er bent. Want het is weer sale bij Wem Boulevard Ietsma. Bij kwartings ontwat 20%. 20.000 kantenmeters, tafels, stoelen, banken, bedden en nog volle meer. Zo'n soort kwarting, daar krijg je energie van. Sale bij Wem Boulevard Ietsma in de Peen. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema.
Ja, welkom. Ik van onze kant, Gele Tadema, naast mij scootjeskipper in de IFK's. En mijn naam is Elke Dijkstra en wij vallen hier ik gelijk haast mooi uit 5 minuten schat in de uitsturing. Het geweer gaat omheen. 4, 3, 2, 1. En daar is het 5 minuten schat. Dus wij gaan nog even mooi 4 minuten te praten om wat er al je baren gaat op de Islamar. We hadden het al in de voorbeschouwing. Ja, oorwetter. Jim Silierik toch op de IFK's? Ja, op Snijn de tweede wedstrijd zullen we weer. Dat is wel uniek, hè? Want bij de SK's wordt er nog net op Snijn zield. Nee, maar ja, daar zullen komen hier en ik wil wat verhoringen komen. Het zal misschien net direct naar Snijn gaan. Maar de traditionele 2 weken, ja, daar hebben we wel over praten om dat wel rond te krijgen. Ik zeker vooral bemanningen. Dan moet al die skip wel bezetten kennen. En, dus ja, nou, maar dat is net van nou. Je wordt mooie ingrediënten voor een prachtige wedstrijd. Ja, die voorzissing. Ik bedoel, daar ben ik analist nou. Dus ja. Jens, ja, die komt natuurlijk van Lemmer. Ja. Wat is het scootje wat hij on het headlight? Nou, het head wat zo'n zo'n hier op Grauwste scootje. Dus ja, dat is juist wel even speciaal naar. Van de andere kant, dat is wel weer tredje in Jelien. Maar de oude machine bemanning is altijd wel in voor deze uitdagende omstandigheden. Met een tannemende wien, met een tannemende golfslag. En dan verwacht ik wel dat Grauw zeker in de voorrij mij doet. Ja, want dat is natuurlijk maar die onpassende omstandigheden. En je zorgt de winnaar van Vlietenier. Die zich toen goed aanpassen kon. En daar zeggen we het succesteam destijds. Deze dag voor het eerste keer mooi Harmen Brouwer, Pieter-Jan Posma. Ja, die combinatie weer Vlietenier fantastisch, hè? Ja. Nou, als je Harmen had ik wel wat een turbulente periode achter de rug. Maar dan kan ik nog wel wat wisselingen in de bemanning gaan. Maar ik de dagen heb ik wel wat contact met Harmen gaan. De ploeg doet het heel goed, ben heel goed bezig. Alleen nog de flow wat ze voor hierin kwam met die overwinning op Terhenne. Ja, daar zit ze nog net echt in. Ze zullen wel heel constant. Maar een zonde, of 2 zondeplakjes, denk ik een 8e plakje en een 9e plakje. Maar ze wil even wat verder naar voren. Maar ook is niks lisselen, want voordat wist zit inderdaad in die middenmotorziel in plaats in die subtop werd ze voor hier met ziel. Dus als het dan maar een liets beetje oors is en krijgt even het net slagen dan geen de resultaten. Want ja, hij is in de debuut hier 4 eerste plakken. Dus dan kom je lekker binnen. Ja. Maar dat kennen steeds, hè? Want voor hier wonnen de 4e wedstrijd op Terhenne. En de 4e wedstrijd weer juist rijk. Dus ja, in die zin... alles nog mogelijk. Alles is mogelijk. De Wielse Scootje zal de lijn aantasten. En dan is aantasten... Wat ben je nou aan het doen? Ze zielen wat al wat door die lijn heen. Ja, ze zielen nou in een soort... in de wasmachine, onder de starters waren ze, nemen ze dat. Dus de wasmachine? Ja, de ene gaat linksom door een rioxom of stuurbeton, bakbeton. En dan draait ze het om elkaar heen of in een centrifuge, zoals dat ik wel neemt. En nu is met name positioneren voor een goede start. Je ziet Akram, die is daarboven krijgt in beeld onkomen. En zie je ik zie hoe de lijn erin loopt, hè? Ja. Waar de wien het gunstigst erop staat. Ja. En laten we nou al, we zitten al vrij dicht bij de eerste start weer. We moeten je mag hier even goed wekkerschotje, want over een minuut gaan we hier al los op staren. En nou binnen er al te skippen die gewoon weer naar de lijn te zetten. Nog oer bakbootje die achterdel. Nog een heel eind van de lijn. Lemmer zit er al wat dicht op. En ja, ik kan toch wel een... Ja, het scootje daaronder, dat, die ene woord, ja, die kan hem nooit zo heeg krijgen. Maar oors dan kerst gewoon op het skip gedrukt worden. Hè? Wel een linker situatie. Ja, nou, Jenne Woord is zuur wat we nog laten kant. Want zeker met die wegen, wist wat verder voet zet. Dus ja, dan kies voor wat jeder wezen dan op dat vlakke wetter. Nog een hele minuut. Ja. Het gaan ze nog
tijd om de fok te krijgen bij Jenne Woord. Ze kennen natuurlijk nog de Zuidwesthoek, we daar. Ja, ze moeten al Drachten. Ze jou al gas. Ja, onderin best wel heel gretig. Ja, jongens. Bovenin nemen ze wat meer rondte. Ik denk dat er alweer een peer oer de lijn binnen. En daar is de startschot. En nevens mij is er een jager. We horen van tradities bij de SKS. En traditiegetrouw hebben we hier alweer een algehele... Nee, een individuele valse start. Alleen nog meestal die horen dan even wat vaker. Hè? Dat is een individueel. En dat sjuggen we nummer 1, sjug ik. Dat is Akkerem. Akkerem met waarom. En nummer 13 met waarom. Nummer 13 is de Zuidwesthoeken. Waar hebben we nog meer? Ik sjug nummer 1 en 13. Wat ik zeg. En er zitten ben ik goedjes die ben helemaal... Fiest te let. Is dat dan Jenne Woord? Nee, die zitten er nog wel wat beter bij. Jouwer en even mij. 2 skippen vals, maar we zijn los. We hebben de eerste start. Dit is ondertussen al de 12e start in de SKS-reeks. Maar we kennen van start, er zijn een peer die we weer ommatten. En dat is hier onder oren. Auke de Groot van de Zuidwesthoeken. Ja, dit is toch wel heel spietig. Ze worden natuurlijk... wat Sjenlitten op hun eigen thuiswetter. Want ja, het gaat nog net zo goed met de Zuidwesthoek. Nee, zeker Justerijk. Juster wint zijn eind achter de Floordek. Nou, laten we even zien wat van belang is. Waar had er een mooie start? Dat weten we pas boppen bij de gate. Maar heel mooi is toch wel Drachten voor die zullen we er helemaal boppen in zien. Die is helemaal bij de pinensers dat dan niet bij de tonnen die het fiest van de startkorter Allight is die starten. En die is een mooi eindje voor het al. Het vind je. Het zit ik mooi op een rijtje. Mooi. Lemmer, die ben hier wat dichter bij de startkorter starten. Ha beide een keurige start. Ha vind je in je lest. Hele mannen is ik mooi voort. Die sjuggen we daar mooi het kopje voor de vloot uitlezen. Drachten hier onderin. Wat doet de wien hier? Had er nog dan had je natuurlijk nou minder invloed van de wal. En dan had je altijd wel een slag. Dat zeggen we bij Langwaar. Ik die dan heel gunstig uitpakt. Maakt het hier nog wat uit? Nou, het had wel wat invloed natuurlijk. Maar het is met name wat is qua de paard naar die boventon. En de eerste wat wel mooi weer Jenne Woord. Ja, die wie gewoon wat aan de letterkant. Dus die worden wat voortzet door die goal. We kon net meer op die startlijn komen. Dus ja, die ben voordraaid en samen met jou in die nou op de stuurboordkant. Ja, dan kun je gewoon zien, degene die bij de startkotter start binnen, dan ben die fjouwer hier reactie in beeld. Ja, dat die wel wat heger is dan die skip onderin. En volgens mij komen de eerste uur stuurboord er al aan. Dus dat is de slag naar de Oosterdiek. Laten we die met z'n nemen. En de orenslag is naar Enkhuizen. Ja. En de Zuidwesthoeken, ja, die is op nij starten. Hij mocht dippen, de Japanner hong er net in. Is hij helemaal door de lijn west? Nou, dat waarschijnlijk wel. Want dat is nog wel belangrijk. Hè? Je moet er wel even helemaal terug in. De winnaar van Vliedenier. Langwaar, Harman Brouwer. Zit er mooi bij. Zit er ik mooi bij. Je hebt Boppe Oljouwendel en Boppe Drachtendel. Drachten dit al door de wien. Harman Brouwer had voorrang. En Gitter ik voordeel. Dan had Langwaar een mooie start. Maar het is nog een eindje. Wil ze hier al een tonne sjuggen. Dan is dit waarschijnlijk ja net. Links ervan luidt nog weer een oren in. Hè? De gele pets, dat is het mooie. En lezen. Ja. Dit is, je sjuggt het net, maar er is wel een rane van het wedstrijdveld. En daar lezen al die rede boeikes. Dan termatten de taskogers op de skippen achter Almere. Dus er is wel een. Het wedstrijdwetter is wel behind. Hè? Ja, nou, dat is wel mooi, want dan kun je hem hopelijk net in één slag rennen. Ja, en even zien hoe dat bovenuit komt. Ja. Het nou is heel nieuwsgierig dat de slag die Lemmer en Woord zijn door en die Jenne Woord en Jouren nog erin zetten, had die
stuurboordslag, hoe dat uitpakt. Maar met name ik het vingen. Want het vingen is ik heel mooi voor het jaar. Oh, zorgen we net bij het groepje, maar lang waarlooit heger. Maar het vingen zal ik heel waarschijnlijk heel mooi bij de ton uitkomen. En waar is Grauw? Grauw hebben we nog net niet. Grauw laat je onder Drachten krijgt. De net de regerend kampioen, maar de man Boppen in het klassement. En ja, die zit er wat tussen. Ja, die zit... En die had in elk geval net de allerbeste start. Want hij leidt om de Drachten. Maar hier zullen we wat zijn. En Lemmer. Dit binnen de koprenners ik mooi. En het zal toch weer heel dicht bij me komen, hè, bij die bovenste tonnen. Juster zeggen we toch, het viel al redelijk snel te aardig wat uit elkaar. Maar ja, wij hebben het er wel vaker zijn. Dat is ook wel weer het mooie van die gate, hè, de op- en delbaan. Dat in een vaderweringse rek dan alles weer wel wat meer bij elkaar komt. Hè. Ja. En nu hebben we in zicht de oranje wimpel. Je wordt voor het eerst, ik zie in het handboekje wanneer die viert worden mooi. Maar dit is de klassementleider en die had van Ajuwert de oranje wimpel onder de opstekker. En hier zullen we hem lezen. Hè? Dit is de eerste bovenste tonne die de rug sluit. Akkerum, die weer te betiet. En is dus op Nijstart. Jennewoorts, de debutant Samoa in het klassement. Die komen direct door bakboord naar die tonnen. En dat orenveld komt eerst al door stuurbord heen. Maar Jouwer hier net zijn beste start. Dan zal Jennewoord net zijn best plak hebben. Maar je ziet wel de Grauw wat onder Drachten wij rent. Maar Langwaard zit er mooi bij. Wij houden onze zieken een beetje in, want ze komen nu al hier op de eerste bovenste ton en dat is altijd verschrikkelijk spannend. Snits, Juster Samoy, tweede plakje. Hoe komt hij uit? Zit er ik mooi bij, komt toe bakboord. Kennen ze de ton al? Het veen had er geen last van. Die gaat voor Snitsdel. Dat kan dan heel nadelig wezen. Hè? Als de tonnen krek bij in de kist en de flappen een paar skippen boppen die en die weertjes die zetten die ik nog wat voort. Ja, nou just al dat Lemmer al voordraait. Die gaat al mee in een stuurboordslag. Die helpt een slagje op. Hier is de eerste bovenste tonnen. Langwaard. Ja, dan is het dan toch de combinatie die weer werkt. Pieter-Jan Postma en Harmen Brouwer. We neemden het al. Fjouwer eerste plakjes vliegen hier. Die komen hier heel mooi bij de bovenste ton uit. En ik haast je niet in achterin. Hè. Alle romte. Oestjuwboord. Best wel een gewaagde situatie. Want er komen een heel soort skippen aan. Maar alle romte. Hè. Ja, volgens mij komt zijn bureau erachterom. Nou, en die hier er zin aan, Joert. Ja. Lijkt het toch, hè? Diegene die slag wat trots heeft haar richting Enkhuizen en wat later hoe Stielbergang binnen dat die beter uitkomen dan degene die voor de richting de Ausle die gang binnen. Drachten zit er net heel onhoffelijk. Huizem, die zit er ik nog bij, maar die maakt achter een heel soort skippendel. Daar links in beeld wie Grauw ik alweer. Maar hier is Langwaard. Die noteren we op
Starum op Dieselmar als eerste om de bovenste tonnen. En Speerterik van terug. En achter hem aan, nou bij de tonnen, is het Utvingen, Sietse Brouwer. En volgens mij heel verrassend hele man op treien. Dat goed zeg. Ze binden nog net, maar die gaan we toch elke keer. Ik wil weer mooi starten. Ja, ze binden wel bij. Ja. Er zak je soms wat al in het wedstrijd. Grauw in zijn mooi vierde plakje. Maar daar jij er, de hele mannen. Als het redden om het tonnen, heel knap. Lodewijk-meter. En ik gelijk al aardig romte. Hè? Ik bedoel, Juster zegt hem helemaal in de vernieling in. Omdat er dan, ja, mijn optie er alle turen over hem heen. En dan de hele vloot over hem heen. Maar, en daar is hij alweer. De oude visser van Grauw komt er dan toch weer heel mooi uit. En strategisch, vierde plakje, ja, dan ben je stabiel, hè? Ja. Nou, zoals Drachten, krijg ik even in beeld voorbij komen. Die lei op zich beter in het kruisraak dan Grauw. Maar Grauw doet er wat meer mee. Dat kun je wel zeggen, want Drachten maakt echt achter de hele Floordel. Ja, nou zie ik het er daar een gotje. Een heel gewaagd gotje. Daar zien we even wat Drachten doet. Hij had gang. Heel liets gotje. Is dit al hier reglementair? Oei, oei, oei. Maar het gaat al hier goed. Sjugge nog net dat de kop van wat zijn afsturen had. Maar ja, een goede klassering wordt het op die manier net. En achter Grauw is Huzem om de tonnen heen. En Snits zit er ik weer mooi bij. En nou is, en daar is Pieter Meter, ik alweer van Akkerum, mooi een vals gestart. En dan toch gelijk alweer aansluiten bij. Ja, en dan laten we hem even neer. Maar Lemmer komt er heel mee uit. Pieter Meter maakt wel even heel erg hard aan, want daar is Drachten. De winnaar van Juster loopt behoorlijk in het achterveld en dat is de Lemmer. En natuurlijk ik, de man die nog op het tweede plak in het klassement zit. En dan ben ik hem even kwijtrekken, want waar is Jenna Woordbleund? Ja, die komt er ik net zo best bij. Die mat nog om het tonnen heen. De Oeraltus. En nou zie ik even het effect van die weertjes. Hè. Net zo volle gong. Skippen, boppen die. Wist gewoon een beetje, nou die tonnen daar doen ze. Hè. Dan liek je het wel dat er magneten in die tonnen zitten. Ja, en nou maakt hij even mooi een opstekker. Om die tonnen heen. Dat is ook gewaagd met deze, inderdaad met deze golf om dat mijn opzitter te doen. Maar zult krijgen dat krijg ik nou rond, denk ik. Maar de tactiek met deze baan is dat het gewoon wat meer op zielenmast. Ja. Wat romt hij aan, maar hij loopt ik helemaal voor die. Hè? Ja. Ze lukken de nemen naar bakboord om in ieder geval te tonen dat ze naar bakboord lezen. Maar dan zal het krijgt op redden. Maar dan vliegt het volle gang. Daar is Jenna Woord. Die had je het nog werk aan de winkel. En dan valt het toch nog wat al met die wien, hè? Want hier toch een vergissing dat het een haast wel naar de 5-6 ging zo. Ja, nou dat zal iets later komen in de midje. Ja, Piet Blauw zei ik al, hopelijk in de wedstrijd dan wel dienen. Maar 4-5, daar zult wel heen gaan, maar dat is nou nog zeker net. Wat wel interessant wordt naar het vierde winstrak. Waar gaat uw bakboord en waar gaat uw stuurboord. En dan zullen de koprenners die zullen elkaar met elkaar meevaren aan die kant. En degene daarachter zal wat proberen. Dus dat is met name Grauw die het naar het bakboord leidt en de rest leidt nog over stuurboord. Ja, en dan geven we maar even noteren wat ontnauwd de stand is. Als eerste om de tonnen heen, Langwaar. Op het tweede plak Jervin. Treien de hele mannen. Fjouwer Grauw.
5 huizen, 6 snits, 7 wat zijn, 8 ljouwert, 9. Ja, dat zit een beetje mooi lemmer en drachten. Ze op het ziende plak. Alve akkeren, 12 jennewoord, 13e jouwer. Ja, en heel dal achterom. Ik een vals gestart, maar de Zuidwesthoek, die is weer in beeld. En ja, de dik is wel eens wat voller west, volgens mij. Of net? Dat kent misschien ik ontwaarbrug van de Moorlijn. Nou ja, van de Moor weet net zo knoffelig waar natuurlijk. Maar ja, de voorspelling weer wel knap waar. Maar die 12.000 zit er nog net in blauw verwacht. Ja, wie een juster de joggersvraag. Trek je scootjes uit Drachten op Wervenbout en in ergens oors. En dat wie natuurlijk de Zuidwesthoek. Want Barkmeijer Stroobos is hier bouwd. En ja, Auke de Groot, die is daar zo'n 2008 skipper op. En we praten even met hem over de resultaten ontnota en waar hij ontdenkt, waar het leidt, omdat dat het nog net zo heel best gaat. Ja, we zitten wat de geesten, we hadden wel wat ideeën over, maar dus hebben we van Twente mee ondergang. En ja, juist toen zielde het schip als een bootje, wel hartstikke mooi op de roer. Er komt tussen Tom en Wiesvinger ook het helmhout beet houden. En wij hadden het gevoel dat het schip ook optimaal, de tuiger optimaal opstond en alles. Ja, we hadden gewoon te mee gang. De schip om ons heen die gewoon een huider is. En wij konden net bedenken hoe wij het nog beter maken konden als hoe het er juist erop stond. Nou, dat lijkt me vrij frustrerend. Ja, dat is heel vervelend. Dus ja, we hebben 4 Westerschepen in die vloot en ik denk dat we er van Twente alles ontwaan moeten om dat wat te verhoren. Wat denk je dan? Ja, we denken wel. We zijn met onderzoeken bezig en ja, we moeten binnen regels van de SKS we zien wat voor mogelijkheden we daarin hebben. En dan ja, er binnen oude ronde 5 size hier binnen een stukjes 5 size schepen minder verbouwd. Er is een nijskip in die vloot kwam, dus ja. Er is een heel soort verhoren en ja, wij moeten er eerst wat geld van bij elkaar krijgen voordat we zulke grote stappen in één keer uitvieren kennen. Dus dat gaat bij ons een beetje stadiger als bij sommige horenwedstrijden of eigenarencommissies. Ja. Maar dat geld is er nou? Nou ja, we moeten even, daar ben we nog met waanden. We hopen dat we daar nog wat meer van bij elkaar krijgen kennen, maar dan hoop ik dat we er van Twente wat een goede slag mee slaan kunnen. Ja. Dat is pas van Twente. Eerst Joet nog op de IJsselmaar, thuiswetter. Ja, ik neem aan dat het heel graag een goede uitslag voor was. Ja, zeker. Ja, overal, elke dag wil je dat graag, maar op het thuiswetter nog helemaal. Ja, dat zo, ja, dan heb je wel zo'n hele week wat een noffelijker gevoel. Dus dat zou wel mooi wezen. Ja, dat zou een mooi gevoel wezen, maar spietig zit dat er Joet net voor Auke de Groot in, want we hebben het al melden. Te petit starten en nou Hildel achterom. Hildel Flaron, zeggen we krijgt even de poep. Het langwaarde scootje. Harmen Brouwer. Lloyd 4 op kop. En we binnen alweer heel dicht bij het hek, bij de gate. Hier zullen we de ton lezen. Rechts in beeld en links in beeld. En nou is het even zien welke skip, welke kaartmaatje. Ze kunnen heel rustig hoe lezen hier op het achterdek. En ik denk, Satterchen, gaan ze de beslissing al na. Ja, eigenlijk maakt het die keuze, als het om de spreader heen is, maakt het eigenlijk de keuze al welke onderboeiers pakken is. Nou, zeker als je wel Rom en Oer om die zielen les, net zo volle meer met de baan verloren. Dus eigenlijk dat kan voor mooi zijn om Grauw. Grauw kiest er echt bewust voor die stuwbottonnen. Want die liet het echt wel wat op voordeel te lezen. Tenminste in het vierde wingse raak liet het die afstand gewoon kwarter te wezen. Dan een bakbottonnen. Werd langwaar en Jereveen en hele mannen heen gaan. En dan zullen we daar heel naar links. Ja, links hebben we Grauw, ja. En die afstand naar die tonnen die direct links onder in beeld is. Die afstand naar de spreader daar, naar die boventon daar, die liet het gewoon kwarter te wezen. Dat is gewoon minder meterzielst. En met inzielen kost het al wat zien dat die keter misschien net helemaal goed in lei. Dat het gewoon verder is. En
Ja, Grauw is nog wel iets later dan Langwaar bij de tonnen. Maar is zeker eerder dan helemaal als dat het nou ligt. En dan ze moet nog wel even gijpen. En het voordeel is, dan zit ze wel weer in die slag eerst naar Enkhuizen ta. En dat bleek correct ik wel, dat gewoon een betere slag is. Ja, Grauw die gijpt nou ook, die gijpt al naar die tonnen ta. Terwijl het helemaal gewoon wacht zien, maar dat Heerenveen eromheen is. En dan heeft ik een smarge win. Grauw is gewoon vrij. Maar die keuze maken ze dus al helemaal bovenin. We positioneert die ten opzichte van onze skippers. Dat is de keuze meidje kist voor de juiste onderton. Want ja, daar op Eftergroen is het ik al Grauw die om de orentonnen heen gaat. Dus dit zal een hele spannende strijd worden. Prachtig kruisrak. En nou ik de hele mannen om de onderste ton, dat is het vinger denk ik. Want daar zit de hele vinger nog achter. Die pakt dezelfde slag als Langwaar. Wils ik Grauw van geen inskip lijst had. Hè? Nee. Helemaal, ze liet hem helemaal in. Want ik bedoel, ik het vinger hier er nog voor kiezen kennen om die oren tonnen te nemen. Ja, Grauw terecht voor kozen het kwaste paard. En met name Langwaar Heerenveen helemaal herkozen voor wat zij op wetten dan bepaalde dat ik gewoon de meeste winst hield. Nou, die heeft dan ik nodig omdat ze gewoon meer meterzielen moest. Maar toch juist de meeste wel voor de bakbotonnen kiezen. Ja, het voordeel, ja, dan had de Grauw had hem gewoon vrije win. En ja, de Heerenveen die zielt gewoon, die mat minimaal de hechte zielen van Langwaar. Dus dan kun je net helemaal die eigen koers bepalen. Volgens mij kwam ik lemmer achter Grauw. Ja, die is er dan toch in het Vlaardewiense rak. Want die kwam een jochend om de tonnen heen. Hè. Ja, scharrelt die toch ik alweer wat naar voren. Nou, dan wel interessant om te zien natuurlijk hoe het boven en uitkomt. Hè. Waar kiest de bakboordtonnen, hoe komt dat uit en waar kiest de stuurboordtonnen? De vissers om de stuurboordtonnen en de brouwers om de bakboordtonnen. Dan gaan we het over Albert en over Douwe Visser. Want er gaat nog een visser, dat is Jappie Visser, maar die sjuggen we nog even net. Maar Harmen ziet ze om de bakboordtonnen. Heel benijd hoe dit straks uitpakt. Wel hoe de staan nou wat minder zezen kennen, hè, maar deze tonnenrondingen. Ja, hoe het nou uitkomt, dat is wat lastig te zien. Het tuig, een hele oren trim, hè. We zien nou onder de wien akkeren alles wat strakker lopen. Ja, loopt er iets vlakker op, hè, dat de wien iets meer langs het zeil gaat in plaats van dat het echt in het zeil bloedt, zoals het verder wien gaan wordt. Maar wat mooi is, de skippen blijven wel redelijk dicht bij elkaar. En ja, Zuidwest ook valt er wat uit volgens mij qua afstand, maar de rest blijft wel redelijk dicht bij elkaar. En dat is bijvoorbeeld mooi voor zo'n op- en delbaan. Je bezig gewoon een constante hele wedstrijd, moet je gewoon scherp wezen. En zeker mijn draaienhoek of mijn songlass, zeker die heel winstukken, ja, meest wel opletten. En dat is net het onderste skip worst. Maar in principe is dat iets relaxter zullen dan Safia de Wiense rak. Want je kunt een heel soort winnen, maar ook een heel soort verliezen. Ik met name omdat het al in het vierde Wiense rak moest ik al weer positioneren voor die kruisrak was zillen geest. Tja, en dan zal Langwaar in inslag op die bobstonnen wollen, hè, uw bakboord. Die wil net een extra slagmaatje. Die zal Grauw wel maatje matten om die tonnen te ronden. Ja. Maar hoe dreig is het? Want ze matten heel lang het islam maar op om al te bepalen van, kan ik hem berinnen? Hè? Kom ik er net onder? Maar maatje kijkt net de volle meters. Nee, zeker door de golven moest wat extra zekerheid nemen. Dus ik is wat heger. Het voordeel is wel vaak in de ring van de dij, zeker met wat stabiel waar. Vaak is in de ring van de dij roemert die wien altijd wat. Dus dat betekent in dit geval wel dat met name de bakboordslag wordt altijd beter. Dan krijgt de vlagen altijd wat rommer. En als het 2 uur verder bent, dan is die wien gewoon een aantal graden draait. Dus dan haast ik gewoon vaker een goede vlaag aan. Of qua richting in ieder geval. Maar de tactiek van Grauw, dan maakt het wel 2 keer meer gestro de wien. Maar dan wist dat geen extra meters maken. Grauw zult het sowieso uit kwaste paard. Ja. Vanuit die tonnen wedstrijd wij kan winnen. En dat liep het echt gewoon kwatter. Dat gaat, volgens mij net helemaal.
goed in leidt. Langwaar. Die looit op kop nog. Mooi grauw. En die wie van de morgen ik al even on het wut. Die had dus even te wut stieren om wat zijn verwachtingen voor jou binnen en hoe hij het vindt om hier op dit wetter te zien. Nou, ik denk dat we Joet een prachtige wedstrijd varen kunnen. Wat weertjes erbij. Dus het werd een hele hoge wedstrijd als op het binnenwetter. Je moet er wat meer inlid het schip. En altijd kind natuurlijk. En we willen wat fut zetten. En door de golven. Dus ja, dat is correct waar we nog eens varen. Dus we hebben vanmorgen even het wetter op West. We hadden het nog net zo hut, maar om het gevoel even te krijgen en goed op zwindel is en zo. Ja, dat is hier gewoon altijd prachtig. Ja, dat moest je graag zien. Ja, ik vind het mooiste plak. Ja, dit vind ik fantastisch altijd. Het is gewoon, je kunt gewoon zo lekker varen. En als een schip dan in de tram leidt, dan is het genieten. Ja. Vorig jaar heeft je won. Ja, klopt. Nou, bezieken we dat Joet werk. Dus, maar de proloog, kon het ik hartstikke best. Dus dit wetter leidt mij wel. En toch, deze week gaat het nog net denderend. Nee, het is net helemaal zoals het is, maar het zit in hele lietse bietjes. Het kan er ik zou wezen. Ja, een beetje in de middenmoot, 2 keer zand, een keer rasten, een keer joggende. Ja, kleren. Het is net slecht, maar het is ook net helemaal super natuurlijk. Ja, het lijkt net aan het schip, we moeten het zelf fixen. En het moet even goed vallen en dan is er iets samenwerkt, denk ik. Ja, want dus het zit in heel iets, denk je, het kan er samen wezen, maar waar looit dat dan op? Ik heb een beetje het gevoel, krijgt even bij de start even wat scherper erbij. Juster weer het hartstikke best. Nou ja, goed. Dat soort van dingen. Krijg even het gelukje even mooi hebben in een vlaag of wat dan ik maak. Ik kan zelf een paar domme fouten maken. Dus dat moet er gewoon uit. En dan geven we jou het vanaf nu zien dat we dat beter lang gaan natuurlijk. Ja, want vorig jaar weer ging het eerst net zo goed en toen woenst op ter hennen en toen wist los. Dat zou dit hier ik samen zou wezen kennen. Ja, samen kennen, ja. Ja, we samen kennen, ik hoop het. Ja, het zou dat wezen. Ja, dat wie Harmen Brouwer van Langwaar en hij hier de zin aan en hij had er nog heel tijd zin aan, want hij ging als eerste om de boppentonnen heen en maakt nou de bakbootslag naar de bopperste tonnen. Maar hij wordt bedriegen door Grauw. En het liep het erop dat Grauw de betere slag had. Dan met Grauw, ja, dat is wel een aardig gatje gele, hè? Ja, nou, ik moest het verder winnen al het zien, hè. Maar de keuze die ze toen maken, dat ze direct voor een aanvalsslag kozen verder winnen al. En ja, zo ken ik Douw en Tammo herkennen. Die zullen dan altijd nog, zeker in die eerste rakken, voor de aanval kiezen. En dat heb ik wel met die ziel goed besjoen, dat die stuurboords tonnen van de gate gewoon op voordeel lijden. En dat het gewoon verder winnen kwaste paard weer. En het leek het erop dat zij voor Langwaardel gingen. Maar wat krijg ik zei, het voordeel wat ze had, zei Silas Savi zijn net een meter om. Ik als soms hem nou wat minder krijgen, dan is dat vanuit die ton altijd de kwaste slag geweest. En ja, bij die oren is dat altijd brouwwachtje, want dan mag je hem precies uitpeilen op het tonnen, waardoor mag je een extra slag meid. En dat is voor Grauw nou echt net slim dat ze iets leger uitkomen, want dan wordt het bakboodstukje iets langer. Maar dan haast net een extra draai en dat zo lang waar wel gaat als die iets leger uitkomen. Maar dat is nieuwsgierig, want het is natuurlijk nog desje verjocht het Lietse bruine stipje, maar die witte fok is Langwaar. Hier op de mooie giele kont van het grauwste scootje. En we zijn silo stuurboord, dus de master ik een paar skiplengten voorwijzen, hè? Ja, nou, zal ik geen risico nemen en zo Grauw zult met name voor het klassement. Zo Langwaar is op dit moment geen concurrent voor hun in het klassement, dus dat zijn nou nog eerst of tweede worden, maakt het op zich net zo voluit. Het belangrijkste is dat ze Heerenveen Lemmer en Janne Water achter haar. En uiteraard is ze dan in het eind van de wedstrijd altijd bezieken om die wedstrijd te winnen. En ze zullen ook geen risico nemen om voor Langwaar Del te gaan. Als het net kan. Als het net kan. En dat zal 100% zeker zijn, maar dat is het al door. Maar het lijkt het makkelijk te kennen. Die rug in beeld, dat is het grauwste scootje. En links hier bij het speedbootje, dat is Langwaar. Ken Grauw voor Langwaardel.
Nou, je zult geen risico nemen. Of je draaien hem eronder, of je gaat er toch achterdel. En dan is het maar de vraag wat lang waren de tonnen helpt. En vanuit dit eerpunt dan is de sjurren we romvoordeel. er gewoon een romvoordeel. Het is Grauw. Jajer, Douwe Visser van Grauw pakt de koppositie oer. Hij ging als vierde om de bopperste tonnen heen. Hij mat natuurlijk nou Trodewien. Ja, het is ik nog maar inderdaad. Het Langwaard, die berint de tonnen net. Dus die zal ik nog een slagje omheen matten. En dan slaat er in één keer een heel god. Waarschijnlijk. Ja. Of de Wien moet nog even goed. Dan moet ze hem wel heel gunstig krijgen. En dan had ik nog les van, oh nee her. Langwaard, die draait door de Wien. Dat is een idee als de eerste stuurboord slag. Dus dan moet je hem helemaal uitpeilen. Hoe bakboord, hoe kom ik uit? Nou, dan hoef je een paar minder vlagen te komen of een paar dikke golven. En dan helpt dat net. Want echt een heel soort druk had ze nog net van die Wien. Hè? Nee, Het is nou, dan had ik een heel soort lest van die wegen. Ja. Grauw, nou bij de bopperste tonnen. Ik je meter te volle ziel, zoals we zo weten. Nee. Hè? Want ik je hij met eromheen. Maar de scoort een strak on. En ja, dan is de man die de oranje wimpel onder de opstekker had, het budget dat hij klassementleider is, dat hij nou Joert ik weer hele goede zaken doet. Ja, maar zeker. Jenne Woord erachter. Ja, nou ja, als het voorop blijft, heeft ze er al erachter uiteraard. Maar, Wat kennen wij hier nou van zeggen? Ik bedoel, je moet altijd een beetje een goed statement maken. Zielt je nou de kampioen al? Is het eindje nou beslikken, Joert? nou, als je normaal op staat, dan is er nu nog 4 wedstrijden. Het is er nog 5. En aan de voorkant al 12 minder. Dus het gaat Joert pas door de helft. Maar ik het voordeel wat ze heeft is natuurlijk dat ze nog geen oude hebben. Minstens is een 5 en dat is de 4 van Juster. Maar ze zullen er net gerust op wijzen. Maar zolang het zelf in dingen goed doet en wat ze met name goed in heeft, met name met inzielen zijn, hoe leidt die baan erin? Hoe leidt die gate erin? Wat is kwast paard? Ja, dat pakken we, dan hoeven we net de beste start. Maar daarna wil voor het positioneren dat het verder win pakken is. En dan proberen ze juist direct, toen slag het net. Dan willen ze verslaan terug Jenne Woord. Ja, verder win, dat kost hen toen het vierde plakje. En nou maakt ze direct een heel groot gat naar Langwaard af. En hoe ken dat dan? Want ik bedoel, Langwaard had nou ik weer een topadviseur. Want die koer toch in feite, wie die inhouders aan, die koer toch eens bepalen welke tonnen die het liefst eronder voor eerste. Ja. Je ziet even, dit wordt wel even een situatie. Dit is het vinger. Die gaat maar een opstekker eromheen. Dat mooi, rucht in de wien. Had er genoeg gong. Hij dwingt het lemmer, want laten we dat even nemen. Die is nou ik al bij dit groepje omheen. Dat mooi. Maar het gaat al heel goed. Maar hij had ieder meter knedig en daar trok verliest de gong. En daar trok shit lemmer oer het vinger heen. Dan, dan de lemsters, die werden ze krijgt als joggende om de bopperste tonnen heen. Die zielen je nou in één keer nou het derde plakje. Want ik neem hem als dat hij vinger voorbij is. Ja, nou wat bij de tonnen nog net. Dus ik schroef nog op dat het geen red boven weer. Maar het lemmer had ik verder weer hetzelfde die wat Graudien had. Het kwaste paard vingen naar die stuur tonnen daar. En ja, dat is gewoon een kwaste paard. En dat levert hij dus gewoon een heel soort op. En dan, dat is wel zonde voor de wedstrijd natuurlijk. Hè? Dat er zo'n verschil in zit. En dan, maar ja, de skippers met de wedstrijd, dat de wedstrijdcommissie de baan erin leidt. Dan is het de Brouwers versus Vissers die orenslag maken. 1-0 voor de Vissers. Want die doen hier hele goede zaken. En de goeie, bij de Vissers bedoel ik dan Douwe Visser van Grauw. Die zielt nou een hele eind alleen nog voorop. En dan hebben we nog een scootje wat opvalt. Wat er nou mooi dichtbij is. En dat is wat zijn Gele, hè? Ja, en Akkerum. Waar komen die hier? Ja, al je de stuurboord tonnennaam. Dan is er werk onder winkel voor de commissie. Ja, maar dat ken nou ook niet meer. Ze kunnen hem nou net meer verslepen. Nee, maar eigenlijk met die bakboordtonnen die moet wat omheen. En dat hier Stof van der Moorl constateert toen ze hierin leiden. Hè? Ja. De zeilvereniging
IJsselmeer Stavoren, de organiserende commissie. Binnen wel mooi voor de wat zijn, ja. Ja, als ik zoek plek zezen. Dit is... Een moeizaam kampioenschap op nota. En met name in de achterlijn. Maar mooi dat ze er zo bij zitten. Wat is mooi doorheen. Mooi Leibolder horen. Een Leibolder lees het dus even uit. Nou, dat de wien net uit de zeil neemt bij die voorganger. En dan wordt hem wel graag inhalen. Het nadeel daarvan is, dan gaat die voorganger omheen. Op lang waar is jongen Jenne Woord en Jouweren. En dan ziels beide meer meters. En dan komen diegenen die erachter die zitten, komen dichterbij. En dan komt ze er weer in. En nogmaals, als het voortkomst, en Grausjos de voor gijpen. Maar deze, dan noemen we strijd jou 4, wat zijn Jervin Lemmer. Ja, die met net elkaar naar de volle pleegje. Zou dat de nummer 6 erbij komen? Nee, die moet naar voren daar. En dan is het te hopen dat de gate wat beter op een wienlijn wordt na deze volgende ronding. Want nou kent net meer natuurlijk. Want dan komt de spanning weer waarom in de wedstrijd. Want oors zullen ze haast al je voor deze slag kiezen natuurlijk. En dan is dan de slag naar Enkhuizen eerst. Ja. Maar dat wordt het nog even. Ja. De grauwe moest hem ook gijpen. Dat moest de crack tek, maar dat dient de crack volle letter. Pas het laatste stukje naar de tonnen daar. Nou, dat is het al op een tredde van de afstand naar de ondertonnen daar. Dat betekent dat die wien wel iets draait is, dus het kan wezen dat het verschil aan iets litser is. Je ziet als grauw stuurbord varen, dan dienen ze straks pas het laatste stukje. Nou, ze zullen aan weer omgrijpen in de bakboord om in ieder geval diezelfde tonnen weer te pakken. Dus tenminste, dat is wat ik wel verwacht zie. Er komt wat meer wien, hè? Ja, er komt wat meer wien. Ja, gelukkig wel. Of gelukkig, ja. Het is voor de wedstrijd wel mooi dat je tot wisselende omstandigheden krijgt. En dan neem ik maar even het tussenklassement op, als de scootjes er nou voorlezen. Grauwe kop, daarachter Langwaar, 3 Lemmer, 4 het Veen, 5 Woordzijn, 6 mooi de vals gestart, toch al op het 6e plak, dus inderdaad Akrum. Dan hebben we Zoon de hele mannen, die had wat verlend. 8 Ljouwert, 9 Drachten, 10 Huzem. Snits is ik aardig oorzakken, die is nog in 11e plak. 12 Jouweren, 13 Jennewoord en 14 Starem. En die is nou bij de bopperste tonnen, wil ze Derek, de blauwe tonnen sjuggen. En dat is een vervangend merkteken, die luidt nog wel op een boordje. Maar ja, die boppertonnen is op zich net zo volle mismooi, denk ik. Het is wel een goed cruiserak. Ik bedoel... Nou, wat ze wel doen kennen is dan die boppertonnen en de spreader wat verplaatst. Zodat in ieder geval die onderste tonnen, die bakboord gate tonnen, dat die op de beide gate tonnen weer gelijkwaardig lezen. En dat zullen ze nou dwang kennen, omdat nou Grauw nog net in het rak zit. Nee. Dus die tijd had de commissie. Ja, maar dat zoals Zuidwest ook is nou correct om de tonnen en Grauw is al bij de ondertonnen. Dus ja, dat is een beetje dezelfde problematiek als Juster. Ja. Dan mag maar die blauwe tonnen werken gaan. Maar het grootste probleem zit hem in de gate. En het is in dat het net op een wien is en via wien. Dus dat is op zich wel goed. Maar de afstand van beide tonnen is gewoon verschillend. Ja. Zo, nu kun je nou die oren gate tonnen net verhoren. Want dat is het Grauw benadelen. Ja. Want die had net meer de keuze dan. En jongen, sjog eens even wat in je rak. Grauw een oinfort is. Die had al een 160 meter te pakken op de nummer 2 van Langwaar. En de omstandigheden ben hier stabieler als op Langwaar. Want daar leiden ze hier zo'n grote god, zo'n grote voorsprong. Maar dat hoest je het net te verwachten. Geen wienwisselingen, missen, gering. En we zullen nou in het wetter al wat witte strepen komen. Hè. Dat is een teken dat de wienel wat meer aanhelt. Ja, ik ga naar de fjouwer. Grauw ging het nog net heel scheef. Dus. Maar er komt langzaam wat meer in. En dan mag het lang waar ik best wel oud staan. Jervin moest mijn opzitter die tonnen hellen. Het Lemmer
met daar toch wel wat meer meterzielen. Hier is wel de verwarring bij in ieder geval de drukte en de discussie bij de wedstrijdcommissie. Ja, ik maar die blauwe tonnen, want die kun je dan ook, ja, ze kunnen hem er wel inlezen, maar dat is pas voor de volgende route. Ja. Want dan moeten ze ik onroppen worden bij deze tonnen. Dan loopt er een commissiebootje bij deze tonnen om on te roppen dat de blauwe boei erin loopt. Want ze moeten wel hun tactiek hier al bepalen kennen. Hè? Ja. En ik, Harmen Brouwer van Langwaar, had het jongen dat de meervoudig kampioen Douwe Visser de goede slag gemaakt had. Ze krijgt en die get ik voor deze slag. Ja. Dan zullen er net een soort oren wezen die. En voor het kampioenschap is het ik nog steeds mooi dat Lemmer, ja, die zielt nou gewoon naar een derde plakje daar. Die loopt binnenste skip bij de gate. Ja, die is het vinger ik al zelfs al voorbij in het Vlaardewiense rak. En wat zijn zit er nog helemaal boeten. Ja, het vinger zit er net mooi, hè? Wat zijn ken je aan de andere kant als ja, die zouden daar nou ik achterom kennen. Als ze verstandig binnen, want maar ja, die kiest dan toch voor de langere route. Ja, die pakt de orenton. Ze willen te krijgen wel deze ton hier en toen is ze van 8 naar 4 gegaan. Wat zijn? Als enigste skip om de bakboordstonnen in de slag naar de Aarsludiek. Nou zie ik mooi wat er in het wetter gebeurt. Hè? Ik zit twering in de loft, maar zit het ik in de golven. Hè? En daar had dan zo'n skip wat erachter loopt, had daar last van. Hè? Ja, prachtige beelden trouwens. Ja, schitterend. Dit is ik voor de skippers mooi. Kan ze mooi analyseren dat de turen er goed boven op staan. Ja. Nou, en ik een tonronding, hè, want je door die wegen we toch wel wat votzet. Het is best wel strak om een ton. Hè. Akkerum kiest ik voor de bakboordtonnen. Die krijgt ik de stielboordtonnen heen en toen van Tolweg naar 6 gaan. Ja, en dan valt starten en dan toch Sassielen. Dat jouw omdat dat het skip wel wol, hè? Ja. Ja. En hier zien we een heel mooi nusje skippen tegelijk door de gate komen. Ja, en deze mensen zeggen ze even dag nu juist. Nou, ik hartstikke vrolijk. Ja. Zo bij die skippen zei het, daar houdt net in een leibolder. Die zit in de achterijn, dus die hoeft net achterom te zien dat er gewoon van achteren komen. Die moet alleen maar naar voren. En daar zie je dan dat met name de achterste skippen er hoe heen rennen. In dit geval, als het al de keuze maken heeft voor de stuurboord tonnen voor de gate, ja, dan is het net zo slim dat ze er hoe heen rennen. De gate staan toch voort. En dan is toch de dik behoorlijk vol rekken, zo langzamerhand. En deze mensen genieten van het prachtige waren, het prachtige schouwspel wat toch deze 14 scootjes hier op de IJsselmaar plak vindt. En hier sjuggen we achteraan. En dan is Snits toch weer aardig wel zakken. Hè? Ja, zitten ze allemaal bij in de start. Hè? Lijkt ook mijn lemmer omheen. Drachten om het on. En dan just ik hoe 4 en hoe breed als het veld is. Hè? Ja. Ik kan het mooi zien dat hier rond de jongeren maat in. Het Meestriokse scootje hier had voorrang op de oren in de midden. En dat zal Janne wel wat wijzen, denk ik.
We zullen er ook nog geen skipjes bij lezen, want dan zo'n commissieskip er nou wel bij wezen kennen. Want de Zuidwesthoeken die op het laatste plak leidt is er hier ik als bij. Ja. Wils Jennewoord, ja, de jouwer in Helle had gevucht in het achterrein. En Grauw had de gong weer aardig pakken en het veld leidt al nog in elkaar. Ja, heel eind uit elkaar. Ja. Maar er komt al iets meer wind, komt iets meer golven, zoals de skippen wat meer terug in de beuken. Ja, die fjouwer die is er nou zeker wel. Eindelijk, lekker eens een keer weer een uitspattend boegwetter. En dat is alleen maar mooi voor degene die voorop leidt, hè? Ja, ja. Lemmer het nog wal, en dus die draait ik voor de wal. De wal en de kunstwal, dit maak ik met tonsjes. En die zet hem stuurbord richting de bovenste tonnen, achter Grauw. Strak erop, hè? Ja. Tuur. Ja. Goed vlak, we zien dat de teren ik helemaal onder bij de giek. Ja, onder ligt helemaal snaarstrak. En ja, dat zijn de trimmogelijkheden. Het zit al eens op iedere hoek van het tuur. Kerst het wat strakker loeken. Hè? Onderaan links bij de scoorthoeken. Het tekentje van de zeilmaker zit. Dat we net niet meer zullen. Daar kennen ze het. Ja, de halshoeken loeken ze daar aan. En achterop haast aan de scoort. En dan haast het lierke nog. Hè? Ja, het lierke voor het onderlijk. Nou, dat zegt krijg ik bij Grauw. Dat zit er mooi strak op. En dat ben wel... ja, dan krijgt het zeilelijk wel... wat er zoveel spanning op komt. Hè, zeker met die tanden, want door heeft er toch strap op. Wat Jens krijgt, ik zei. Op strap is met name de hoeveelheid balling die erin bracht heeft op het moment van starten. Nou, dat de wien dan wat minder is, ja, brengt er iets meer balling in. En als die wien dan tan neemt, ja, dan mag dat fort. Die extra balling die dan net had was, want dat is alleen maar scheef. En die helft er dan nu met het onderlijk en dan doet het onderlijk ja, nog strakker en de hals nog strakker. Dus dan komt er nog meer kracht op die zeilen te staan. Nou, dat is waar, dan heeft een zeil wel te laaien. De zeilmakers vinden het mooi. Mooi. En hoe lang je zo'n tuur ongeveer mooi? Tenminste, als het nog wedstrijdwaardig is. Ja, nou, dat varieert wel een beetje van hoe ze ermee omgeeft, hoe vaak zeilst er mee, hoe netjes je er mee om. En dat, ja, het mag het eigenlijk vergelijken met die nieuwe kleren. Hoe vaak had je het aan en hoe vaak was het of te warm of te koud. Want de koud zal net zoveel invloed hebben en wat doe je ermee? Als toen mijn nieuwe kleren in het hok of in de garage aan het werk is, ja, dan had het meer te lijnen. En dat is mijn zeilextra. Als je er te hal op staan had voor te volle wien, ja, dan krijgt het wel meer op zijn donder. En ik zeker met het hijsen van de zeil, dus dat ze echt lezen te klapperen en met het strikken van de zeil, dat ze echt bot lezen te klapperen en dan sliet de zeil. En ondertussen is het dorp Grauw. De oude visser en zijn bemanning. We hebben de bovenste tonnen. En die had al een mooi gatje slaan. Mooi lang waar. En die schuren we daar nou in beeld. Ik kom. Die maakt nog een keer door de wien. En daarachter zit ik alweer een aardig mooi gat. Maar ik benijd. Weer Akkerem, die is echt in een onval. Die zullen we straks zullen we er al op achtergrond. Langwaar. Die get ik op bakboord op de bovenste tonnen. Ja, dezelfde slag die in het Grauw die in had. En als je vol dat die oudstaan net vol grutter of litser wordt. Dat bloed wel aardig gelikt.
interessant is wel eventjes met een om de spreader. Dan komen er ook alweer orenskippen aan. Dan hebben ze wel bakboord en heeft wel voorrang. Maar doe maar eens net samen voorrang nemen. Doe maar eens voor die koers horen. Dus ik ben benieuwd wat ze daarmee doorgaan. Ze daar nog voor Del gaan. En het zal heer Fien en wat. Nee, wat zijn gang de andere kant op. Denk ik dat ja, nee, het is het Fien en wat zijn. Oh, dat, ja. Wat ze daarmee doorgaan. En dus je moet altijd opletten. Hè? Dan springt ze, meestal is dat stomme boppers de tonnen komt, dan steeds lucht. Hè? Ja. Ja. Maar ze is gelijk al in andere situaties. En dat shirt lemmer ik. Let ik mooi op. En die komt er toch weer prachtig bij her. Ja. Maar het gaat, wat dan noemen ze 1 en 2. Mooi noemen 3 lemmer is al heel groot. En lemmer zelfs had ik al een behoorlijk godslijn. Ja. Zo wat zijn het toch die bakboord tonnen pakt. En is voor naar die tonnen regang om toch in die oren slag te komen. En het wel, voor mij hebben ze dat fijn pakt, maar die komt hier eens 4 om de tonnen zo meteen. Ja. Heel knap, heel knap. Scootje van wat zijn. En hier ik al een kwartier juster dat het schip wat zwier wie en dat er wat ongebeuren moest. En dat ze zelf nog een soort leren geworden. Dat is ook altijd een heel eerlijk antwoord. Doch het duurt fantastisch. Ja. En dan heft dat zich een beetje op, trof die wegen. En Ja, wat meer wien, dan haast wat minder nadeel ervan. Zo, de meeste skippen zitten nog wel wat extra ballast in de lijn hebben vanwege die golfslag. En wat zijn dat er dan wat minder in. En dan heeft per dezelfde omstandigheden. Aan de andere kant, maar het echt net hoe 3 uur saffelen. Het is wel iets zwitter werden. Maar neem ook 2-3 extra bemanningsleden mee, dan heeft het al gauw uur, inclusief kleden, samen 300 kilo. En dat zijn wel grote verschillen al, ja, dat is dan extra mee haast. We noteren de eerste 4 scootjes. En dat is Opinion, grauw, 2 langwaar, 3 lemmer, 4 wat zijn. En op het 5e plakje hebben we het Veen. En eerst zag ik het dan al wat houden. In de eerste ronde 2, 3 en 5. En Akkerum zet zijn opmars voort, want die leidt nou op het 6e plakje. Die doet een mooie lijn omheen. En gaat ik al het Veen in het vizier. Daar zitten net z'n 4 aan. En op het zondeplakje is dan nou Ljouwert om de bovenste tonnen. Want nota ik nog net een heel fijn kampioenschap. Nee, grauw zitten er mooi bij. Maar juist terug op een gegeven moment wat aanvalslagen om maar aan te vallen, heb ik het idee. Terwijl uiteindelijk misschien van tevoren wist dat het net zijn beste slag weer. En ja, dus wij zorgen dat gewoon ja, er niks met de baan gebeurd is. Hè? Dus, nee. Zo, en dan is er wel wat kritiek op die wedstrijd van Juster. Zo dat eindigt. Nou ja, dat je misschien oorskent. Maar het blijft wel heel lastig. En dat Jos Snowball nou heeft wel wisselingen. Maar dat komt eigenlijk alleen maar omdat iedereen kiest voor de langere route en de andere voor de kortere route. De Njonke moest wel die skip onder controle hebben, moest hem goed getrimd hebben, moest die bemanning wel scherp hebben, moest de dingen doen die het wel moest. Maar de grootste wisselingen, zeker in dat eerste, of het tweede cruiserak, net het eerste cruiserak uit de start bij, maar het cruiserak daarna, dan wint met name de skippen die door de stjorbetonnen pakken, dat die 4 naar voren kwamen. Dus de woeste Mercedes en Juster wie het ik de wissel in de waarsomstandigheden en de vlaag waar eens heel snel op reageerd worden moesten. Wat wel lastig weer voor de commissie om dat zo rap te doen. Wil ze nou alle tijd voor is. Nou ja, dit leidt in de basis, nevens mij. Maar ik zit net op het water, ik zit je mooi droeg in een hakje mee het zien camera's en het zien beelden. Daar bist in hier om gewoon scherp te wezen en te zeggen dat ze van winst ja, ik zou die bakbotonnen hier wat meer voordelen, of minder op nadeel is dan dat er nou leidt. En
En ook is wisselingen omdat die baan over is. Dat juist er weer een apart einde van de wedstrijd. Maar daar hier net een nadeel van. En er waren geen wisselingen meer. Daardoor omdat de baan misschien net helemaal goed was. Nou, dan we gaan nog tijd genoeg. Ja. Dus ze kennen nog van alles ontwaan. Om nog de onval over de ene kant of de andere kant interessant te maken. Om in ieder geval de onval in te zetten. Ja. Opmerkelijk, jouw juster mijn valse start en echt wel een eind daarachter kon ze knap naar voren zien. Dan zullen ze volgens mij nog een plakje door het even naar de Holloway. Maar komen nou ook net naar voren. Blauw wat in die achterlijn hingen, op een met al wat tolven en zelf stretchen. Veel grauw weer in het cruiserak zit. En dat is wel mooi, we zijn heel lang waar, zit er nog weer bij. En er zullen een heel soort, ik zeg, ja, Pieter Jan is bij mij. En dat zal technisch dat wat helpen, maar wat met name, denk ik, wat ik meer verplaats in Harmen als skipper zijnde, wat met name helpt is dat bevestiging krijgt in die keuzes die stel aan de dagen. En ik maak er maar nou wat in sterk, denk ik. Want skipper aan op zich de aan de dagen en ik wel, maar dan krijg ik gewoon wat sneller de bevestiging. En als het dan echt voor het uitpakt, dan jou dat zal wel zelfvertrouwen. Maar just nooit geen grauw rent net uit qua afstand en dat bloedt tussen 150 en 200 meter. Mooie tonronding. Ja. Ken altijd nog scherper, maar de mast moet die wegen altijd toch nog een beetje oppassen. Hè? Het doen ze het wat. Nou ja, en wat ik met name belangrijk is, ik ben wel vrij zo net krijgt even een hele meter heger te lezen om diegene achter die meer smarige wind te gaan, of dat die geen vrije wind krijgt. Nou is met name zwaar dat mijn gong eromheen komt en dan die hele meter naar de tonnen, daar maakt het nou net zo vol uit. Ik ben vrij op tweede plak. Geen bedreiging van achteren, dat die zal Lemmer is zal dat wezen. Die zal dezelfde ton ik pakken. Maar wel een mooie keuze die het woord zijn krijgt maken. Hè. Die pakte toch noodgedwongen om het te Leibolder houden. Moest een gang die voor die bakboord tonnen. Maar die gang wil vrij snel weer reed. Zodat ze wel in de aanvliegroute weer bij het veen en in dezelfde lijn van veen en van Lemmer kwamen. Dus net helemaal die slaghouwmeidje dat ze hem uitpeilen maar toe bakboord. En dan het risico dat de lege uitkomst wat we zeggen weer tweede cruiserak van Langwaard. Er is altijd beurlijkje, hè? Van pal voor de wind en 1 keer onder de wind. Ja. En het voordeel is, hij heeft wat ruimte, dus ik kan hem iets noffelijker omsnijden dan als mijn trein in fjouwer is. Want dan is pas de afstand naar de tonnen dat van fjouwer wind onder wind is nog kwatter. Dus als mijn kwadratiet scoort ik ben een hele. Maar dit komt er alleen op aan. Veen je het nou voor de orentonnen. Zal ik wel maten, want die lijn 05 en die net meer die keus. Wat zijn had een eerste keus. Ongeveer 150 meter de afstand tussen deze 2 tonnen. Dat gaat ik nog wat krapper om het wat spannend te maken, of wordt het dan gevaarlijk? Nou, het zal wel iets krapper kennen. Het is nog wel vrij rom. Maar dat kan, maar dan gewoon wat omheen brengen. De auto die iets meer rond te hebben nou en nou ik zelf kiezen kan. Ja, Koos krijgt kwak even voor die orentonnen. Kies een auto voor de stuurboottonnen. Akkerem, die pakt al de slag naar Wiemoenenpark Friesland op de Heftegroen. Ik heb het op een deel, de wind ligt het wel. Hè? Ik bedoel, hier is het weer redelijk rustig. Ja.
Maar er zit wel... er zit een mooie, prachtig zielwaar, prachtig. Ja. Toch al de kopjes wat op de wegen. Ja. En dan loopt het veld een heel eind uit elkaar. Hè? Dan, ja, dat is met een 100 meter volgens mij. Dan hebben we het over kilometers. Wat erachter, het achterste op de voorste uitloopt. 1,1 kilometer loopt Starem. Achter op Grauw. En hier is Grauw alweer. Die gaat alweer onderwijs. Nee. De bovenste tonnen. Ideale lijn, hè. Krijg je hem iets rommer, dan kun je hem nog iets opsnijden. Dan is de tonnen net doorzield. En een rommer betekent dat ze iets heger onder wind kunnen. Hoe stuurboord. Nou, dan kun je mooi naar die tonnen tassielen. Lang waar die iets verder trok hier. Ja, die wie nog al krimpen zo wat net de verwachting is. Dan zullen ze moest stuurboord nog heger krijgen. Het is net een verwachting, maar de verwachting weet ik net dat er nu al van de start al Paul West werd. Zo dat zo pas in de ring van de wedstrijd. Kunnen we nog wat spektakel verwacht zien in de Vrouwen? Dat liep toch dat... Nee, ja, ze kiezen al dezelfde route en het spektakel wat nog komen zal dan van externe factoren komen, maar dat die wien gewoon jeder komt die het aanhellen zal. En dat iedereen daar beter mee omgaan kan dan horen. Nou ja, zo iedereen is wel het skip uittrend op die windkracht draaien, maar het nou echt wel, het zal nog die fjouwer werden, maar die 5-6 echt gewoon jeder komt dan dat de voorspelling is. Ja, dan krijg je dan wel wat spektakel. Want dan kun je het net met de huidige trim kun je het versjouwen. Ja, en daar kan iedereen die kan sneller schakelen dan horen. En dan is het echt vaak wel dat de wedstrijdcommissie dan ingrijpt. Hè. Je gaat er in je voorop bij Grauw zitten om te zien wat er aankomt, maar dan denk ik van ja, daar kan haast niet aankomen. Wat goed is net, maar. Nee. Nou ja, dat kennen ze hier nog boordrijtje. Normaal is bij de ja, nee, alles. Ja. Maar dat ben... Dat is maar de SK's mooiste weer op, Helio. Ja, dat valt mij wel toch. Dan moet je er een boordje die mij weer aan boord brengen. En dat, ja, dat is op zich gek. Nou ja, prima. Hij is een wederdienende. Ja. Had de oude visser van Grauw hier een hele mooie slagslijn. Ja. Nou, en ik moest de wiel inzetten, werd er al lang net in de waring zitten. Nee. Dit stuurt ik lekker shirt. Ja. Hij kan het helmhout loslitten. En als er het helmhout loslitten kan, dan betekent dat geen druk op het roer heeft en dat er geen weerstand is. Hè? Nee, als er hem zo mooi in de trim lezen, nee, dan krijg je ook wel zien. Dan gaat er een mooi stabiel terug in. Een vlaagje pakken ze mooi op. Zo nog al even achterom, want lang waren wij wat heger. En dan liep het dat ik, want als hij dan heger leidt, dan liep het die ik dichterbij te komen. Maar die hij al relatief wat meer meters op bakboord maken, lang waar. Nou, zeker dat die wind dan wat roemert, dan krijgt hij positieve vlagen en ik wat vaker. En dan dat kan Grauw direct in het laatste stukje naar de tonnen weer goed meidje. Zoals de auto. Ze ben via de trokgang, maar de juiste haast dat ze in dezelfde lijn zakje als Grauw. Dus dan wordt het God alleen nog maar groter. Ja, en dat is vaak ik zo, diegene die erachter leidt, gaat vaak ook wat verder om vrije wind te horen. Mooi om te zien, wel de zwemvesten nog bij Grauw, de reddingsvesten. Safety first. Hier had ik net z'n volle last van. Van die harnasjes. En ze hebben ik besloten alle hier in je aan te lopen. Ja. Dat ja, ken die ik wel eens wat in het paard zitten, hè? Vooral als bij de scoortensist. Ja. Maar ja, waar gaat het om? Moest je nou weer heel onwel komen.
En dan laatst als kampioen natuurlijk. En daar ben ze mee bezig op Grauw. We noteren. Voor de 4e keer. Voor de 3e keer als eerste met tonnen. Maar de 4e tonnenronding. Douwe Visser van Grauw. Onderwijs naar de gate. En dan wordt het gat nou wel groter, hè? Ja. Ja, het lijkt wel dat lang waar misschien nog wel leger uitkomt dan het grauw uitkwam. Toen dat het echt wel meters omschild of meters meer maken had dan grauw om daar toch wel boven te komen. Dan moet het lang waar achterom Sjen. Want Albert Visser van Lemmer had de gang erin. Ja. Maar er is nog een die de gang erin had. En dat is het Vingen. Ja. Die had nou toch die slag maken en liep het er toch wel mooi voor te komen. Ja, ze toch wat met die tonnen neer gaan misschien. Dan beginnen ze dan gaan ze toch naar eens luisteren, ja. En dit is toch wel weer, zo gauw als je denkt dat er net zo volle meer in zit, is er toch weer spanning in de wedstrijd. Dan net helemaal in de kop, maar wel achterin, of dan achter de kop in de ligt het zo zeggen. Vingen had de slag naar Wienpark zetten en komt er toch mooi uit. Met in ieder geval wat zijn te pakken. En diegene die er de slachtoffer van is, dat is Wout zijn. En die is ik slachtoffer van de Lemmer. Ja, Lemmer zit er al voor. Die zit er al voor. Ja. Lemmer komt dicht bij het Vingen. Ja, nou ja, Lemmer met erachterdel. Ja. Leidt stuurboord. Het is toch het Vingen wat weer naar het tweede plakje te zielt. En daar vlak achter, en dat kan nog een hele mooie strijd worden, want deze twee scootjes zitten heel deun op elkaar. Het Lemse scootje. Zit ze Brouwer toch een mooie slag in, want hij lijkt lekker vuur. Achter wat zijn en achter de Lemmer. Ja, consequent een hele lange slag maken. Ik net door de midden heen. En dat is dan toch knap. Ga je denken van, nou, je maar achter elkaar omzielen, want het is maar... Er is maar één mogelijk. Voordeel had misschien van die iets roem in de wien. Gewoon die slaan dat er gewoon goede wien gaan het er op bakboord. En wat zijn. Ja. Nog hield hij het er mooi bij. Ja. Het is mooi voor een wedstrijd dat ze dat ik 5 hadden kennen nou, hè. Ja, dat is toch het verhaal. Als we een beetje mooi wat zijn, zeg ik maar de hele maanden. Soms een goede start, mooi erbij en dan het net volhouden kennen. Hè? Haker hem knap, ja, maar een valse start en dan wel die ontsluiting ik gaan met de nummer 5. Hè. Zit vlak achter wat zijn. Maar jou het jouw tikje in België. Die sluit Jerik mooi jongen. Nog wel op hetzelfde plakje, maar zijn haren floot, zoals het zo mooi heet. Hier zit nog aardig strijd. Zoals nu ook de wind is toch wat draait, hè? Want zoals nu al wel vrij snel grijpen om naar je stuurboord en dat wie straks pas volle letter. De wind is toch wat draait. En daar ben we benijd. Als Grauw ik zien had wat er gebeurd is. Ja. En hier Grauw lijkt al stuurboord. Zien we de startkotter die nou omtoveren wordt tot finishkotter van de 7 wolden. We zullen nog net finishen gaan, maar die zie ik het zijn positie alweer.
Wien is wat draait. Hè. Zoals Grauw nog volle meer koersen naar richting die bakboordtonnen. Voor het stuurboord. Net mooi in het midden van de gate varen, dus dan kun je beide kanten nog uit nou. Dus maar de wienskifting leidt de baan er weer goed in. Ja, nou ja, dat zal lieken het wel, ja. Ja, ik heb net zien dat ze wat met die ton dienen. Dat mij hebben er nog wat 10 camera's bij, volgens mij hier. Drachten. Om de bopperste tonnen heen. Ik nog net. Ik hier Drachten echt wel een beetje heger verwacht. Ze hadden in het vorige seizoen zielen, Jeroen goed zielen. De combinatie Jeroen Gerhard. Ja. Nije Turen erop. Ja, voor seizoen wel best wel stabiel. Mooi stabiel in de subtop in de verschillende wedstrijden. En, maar dat komt er nog net, tenminste de eerste 4 wedstrijden en ik goed. Op een joch en een plak liggen ze nou. Ja, verwachtingen winnen wat heger, maar dat is er zelf ook gehad. Langwaardig heb ik best wel uitgebreid nog geëvalueerd. En ja, dat wilde nog wat zien om de bovenste tonnen, ik keer grauw weer om de onderste tonnen. En die bleef de stuurboordstonnen kiezen. Wiels nou, de scoort nog een hele oormatten. Ja. Ze hadden romte, maar ja, je bent ze gewoon let. Ja, het lijkt het zuur wat in de knoop te zitten. Grauw, even een misserke. Ja. Ben we net wend. Nee. Ze hebben de marge. Maar sjuch, wat is er aan de hand? Ze hadden nog net de scoort aan. Ja, maar het zit wat in de tees, hè? Ja, geen paniek. Dus ze bent vrij rustig, maar normaal. Ja, nou, als je dan het scherp binnen, dan ben je het nou wel weg. Ja. Dan is het comfortabel als je een voorsprong hebt. Ja. Want ja, dit weer toch even een klaterke van de Grutskoortman. Even wat in de tees, de scoort. Ja, en dat bent toch tientallen meters wel, hè, die ze verliest. Ja, met name de hechte meters waar het nog kwijt en wat gang. Ja. Er zitten weinig wisselingen overal, hè. De Snekerpan. Juster. Samoy Shield. Jappie in uitsturing. Ik hartstikke blied. Dit hier zijn neder, zei hij. Ja, dit is dan weer even. Ja, terwijl ze bij de start er best nog wel knap bij zitten. Zak je helemaal aan. Ja. Nou, de achterste regio. En we beginnen ze maar eens even opnemen. Want, ja. Nou, dat is wel interessant. Langwaar gaat de orenkant uit. Ja. Dit is mooi. Een onval. We zullen een onval. Samo heeft het wel nemen. Ja. Tenminste wat oors is oors. Langwaar. En hoe reageert Grauw daarop? Die had een hele voorsprong. Kiest hij ervoor om door de midden te gaan. Om altijd de boppen te blijven. Ja. Of laat hij hem gaan? Lijkt nog wel een heel lijn uitgekomen. Daar kist nog ik haast net op verdedigen. Wat ze wel doen is je blijft gewoon tussen het veen en de tonnen. Of Langwaar en de tonnen. Als ze nou reageren dan blijven ze altijd nog tussen de tonnen en Langwaar in. Sietse Brouwer van het Veen. Hier deze Nies krijgt een mooie slag mooi. Die wordt imiteerd door broer Harmen. En Sietse houdt ik deze slag weer om. En die geeft ik de slag naar de Oosterdiek. Je hebt wel mooi tijdens scoort erbij. Ja, dat is even het voorbeeld hoe het mat. Ja. En dan heb ik wat, het goed dan net bij de tonnen, maar een paar meter naar de tonnen met er al wel goed bij. Hè? En dan hebben we weer even een herhaling van het begin van de wedstrijd. Ja. De Brouwers om de bakboordtonnen en de beide vissers. Want we zorgen Albert Visser van de Lemmer dezelfde slagmaatje als Grauw. De slag naar Enkhuizen. Zoals het, Ljouwert en Akkerm.
boord aan boord geen verder wien en dan is het eindelijk al boven bepaald. Als het om een spreader heen is, welke tonnen beneden pakken. Maar als je laat Kenno die oren tonnen ik net pakken, die Riox in beeld is. Die mat wil net is hier linksonder in beeld en Akram mat dan wel naar die oren. Ja, Leeuw kan wel naar die oren, maar die moet dan Akram voor gaan letten. Nou ja, dat doe je dan ook net. En dan ben we ondertussen komen we eens even nog een tussenstand daar. Want wiels nog net eens, ja nou krijgt ik de scootjes om de bob te tonnen. De lijsten. Op Ingen, grauw, 2 lang war, 3 het vingen, 4 lemmer, 5 wat zijn, 6 ljouwert, 7 akkerum, die ben mooi elkaar ingevucht. En 8 de hele mannen. 9 drachten, 10 huizen, al wie jenne wat, 12 snits, 13 de jouwer en 14 op eigen wetter de Zuidwesthoek. Ja, nou gaan ze de gang erin bij Langwaar. Dus ik krijg even niet voorop om tot die kunstmatige wal van de tonsjes te zien. En zeker dat die wegen wat meer worden, dan just die tonsjes over het moeizaam. Ja, en dan is het zelf een lijn loeken tussen die tonsjes om te zien als het binnen het wedstrijd wetter bloest. En dan loopt hij er correct zijn in. En dat is dan wat tafel, maar dat is een crack vol of crack net heli. Ja, ja. Nou, dat weer misschien ook het tweede cruiserak wat er al lang was, dat eerste vlak verspelen. Dat die stuurboot net 4 keer nog terugkomen in bakboot en 1 keer te rennen. En dat het veen dat nou wel koer. Maar de afstand van nou die stuurboot leek het nog gewoon kwatter. En het voorstrekt ik zien toen Akram en Ljout om het tonnen gang. Toen de afstand naar de boventonnen wilde toen van Ljout 1 keer een stuk kwatter dan dat die voor Akram weer. Dat is wel mooi dat we hier track en trace er soort bij gaan. God van een 274 meter tussen de nummer 1 en nummer 2. Ja, dan kun je een liets flaterke permitteren. Ja, dan kun je wat roem om de onderste tonnen. Ja. Nou, het is direct wel interessant om te zien hoe die auto uitkomt. Die heeft toch de stuurboot tonnen gekozen. Ja. En tagelijk maken hem. En ik doe nog een onvolslag richting wat zijn. Ik zie het vlak achter Akram. Ja. Dat wil betekenen dat hij 2 pakken kent. Nou, ik krijg direct Grauw en de Zuidwest ook in hetzelfde verder in zijn rak. We zetten naar de kijk. Het grootste scootje leidt ik mooi stabiel in het water. Hè. Je houdt mooi terug. Ja, en dan hebben we door zwieren skippen en lichte skippen. En ja, de skip wat voorop loopt hier het grauwste scootje. Dat een laadvermogen van 36 ton. En Auke de Groot die al, nou ja, wat het klagen over het zwieren skip. En nou, dat er wat verhoringen komen moest. Ja, die had 50 ton laadvermogen. Dat is een aardig verschil, hè? Ja, ik zei het net direct wat over het gewicht van het schip natuurlijk, maar wel het volume was vervoeren kist. Ja. En dat kan Agen natuurlijk een heel soort over vertellen van het Scootjemuseum, maar ja, vroeger waren de skippen wel gebouwd of om wat meer volume te vervaren, of om wat sneller van A naar B te kunnen.
En met name de piepster ben wel bouwd om wat sneller van A naar B te kennen. Want als je dan het gewicht sjorgen, dan is het, wat het scootje werkelijk weegt, dan is het weer volle litser dat je dat denkt. Dan weegt het het grauwste scootje 1850 kilo en het Westkoek-scootje... Ja, 18.000 denk ik. 18, ja. En dan de 18.000 en de Zuidwesthoek een jontje 1000. 810. Dat scheelt 1000 kilo. Nou, ik denk ook wel, de oude kende had er nog wel echt wel wat ballast erin lijn. Dus dat verschil zijn nog liter worden. Wat ben daar de regels voor? Meest altijd maar zo volle ballast erin gooien als het worst? Nee, volgens mij wel. Ik ken er exacte regels van de SKS net. Maar volgens mij, toen ik nog op het grootste scootje zit, mocht het altijd wel bijballasten. Dus dan mag het altijd wel zwaarder werden. Maar het net te licht werden. Er zit een pijlglas in, dat is net minder. Een pijlglas zit in het schip. Ja, en dan kun je zien hoe diep het schip leidt. En hoe diep het schip dan ook lezen mat. Dus dan maakt er geen gewicht uithelen. Precies, daar is hij op eikt, mooi een keuring. Ja. En daar is die formule op loslitten. Ja. Van hoeveel kantenmeters tuigen ze erop. Dus zij kiezen ervoor, zeg maar van dit is mijn ideale gewicht. De mooie formule. Ja. En dan dokken ze volle ballast in en dan maar daar moet je dus net onder komen. Dus. Nee, maar het er net onder, maar het wordt de sfeer weer, maar net te licht. Nee. En daar wie grauw alweer. Om de bopperste ton. En ik denk dat de Zuidwest ook nog in die git correct om de onderste tonnen, dus zeker links boven in beeld. Die zitten dan in hetzelfde rak zo'n beetje. Ja. Mooi een verschil van 1,2 kilometer. Nou, het tweede plak wordt ook nog wel interessant. Langwaar die komt een stuk leger uit dan Heerenveen. En Lemmer zit er ook weer deun bij, hè? Ja, dat tweede plak is dan wel interessant. Langwaar die wel voor Lemmer bloedt. En dan wel even interessant hoe het Heerenveen uitkomt. En het ving in de tonnen berinnen. Dit is nog wel safe. Nee, maar dan lang net nee. Dus de wind toch weer wat oors, hè? Ja, nou ja, daar linksboven dan komt dat zal Akram, denk ik. Wat zijn, of helemaal gaat er start, denk ik. Of wat zijn? Nee, wat zijn. Dat is wat zijn. Maar ik heb er nog een tussenklap. Ja, en dan ben ik wel benieuwd hoe jou direct uitkomt. Hoe stuurboord. En die gaat deun achter het Vingendel. Dat is Lemmer. En Lemmer is... Heerenveen zal nog wat meedraaien. Toch zit aan zelf in de situatie waar Lemmer nog in zit. Nou, ze luisteren naar die. Ja. Maar ze koert niet net jeder, hè? Want dan moest ik net als hij er heel strak achter. Nee, dan moet je koers houden. Maar als je wel iets eerder daarvoor nog herkent, is Lemmer misschien wel wat rond te doen. Maar nou, als Lemmer nou reageert, dat ze toch het denk, ja, dan laat Lemmer bakboord. Maar wat doet het Veen? Ja, vindt hij het gatje? Die zal nog maar tussen draaien, denk ik. Die komt terug haast net meer achter Del. Die zal nou matten. Het is wel een risico. Want nog nou zet ze hem in. Kennen ze de ton erin? Ben ze op tijd door de wind? Ze binnen op tijd. Ze ik nog wel wat jij er kennen. Ja, maar tonnen wel. Ja. Maar ze binnen op tijd door de wind. Voor mij niks. Voor mij is het Lemmer totaal net, Henry. Hoeft ik net. Lemmer hoeft nog net omheen. Ze zit misschien wat erop worden, maar het is... Maar het is meer psychologie dan kijken. Ja, dat is de auto. Dit is een hele mooie street. Achter de noemen zingen het waar. Want Ljouwert doet hier hele goede zaken. Want die zit vlak achter deze twee scootjes. Die ene van het Vingen en die van Lemmer. En ja, Akrum, die daar niet nog naast Ljouwert. Ja, die biedt natuurlijk met tonnen. Die is toch een beetje afzakken. Ja, Ljouwert en Akrum gang tegelijk om onderstond. Maar daarvoor ziet wat zijn nog. Ja. En Akrum en wat zijn gang naar de bakboord gate tonnen. En Ljouwert pakte de stuurboord, kwast de paard.
Nou, die lezen nog voor het... Ja, het loopt op het vierde plak. Die doet goede zaken. Vijfde. Zit er iemand tussen? Ja. Oh ja, vijfde. Verspringt een beetje. Bekend. Ja, ik vond het al heel goed, hè, wat Ljout maken had naar Akkerem en wat zijn daar. En wat zijn zeggen we straks in beeld, die moest een slagje ophalen. Wel opmerkelijk, hè, van Akkerem maken, hè. Akkerem neemt een valse start. Toen op tol stond eerste tonnen en toen pakte hij één keer de stuurboordtonnen, keer van tol van de zijs. En dan pakken ze steeds de bakboordtonnen en dan blijven ze steeds op de zijste plak liggen. Pakken nog wel wat zijn dan. Maar verliezen wel Ljout. Terwijl het dagelijks om een tonnen in en dan lezen ze voor het... ik denk wel 1200 meter achter al. Want dan nemen we de eerste 5 maar even op. 1 grauw, 2 langwaar, 3 uitvingen, even zien, 5 lemmer en 4 Ljouwert en 6 Akkerem die nou om de tonnen heen gaat. En de verliezer van dit kruisrak is dan wel wat zijn die nou op het zandenplakje loopt, hè. En daarachter de hele mannen die wel... als het strijden om eerste tonnen, maar daarna wel stabiliseert in de middenmotor op dat achtste plak. En of jouw route, 4 routen achter elkaar op het achtste plak leidt. Grauw, eenzaam op kop. En hier zullen we het god met de nummer 2. Langwaar. Heel groot god. En achter de nummer 2 is Langwaar. Ja, die godjes zijn net zo groot. Het Vingen, Lemmer en ik Ljouwert. Die zitten nog aardig dicht bij elkaar. Zo zeg ik weer dat ze volle lang bakboord Silven bleef via de wing. Dan wil ze straks de route voor al een stuurboord vrij snel alleen een stuurboord grijpen. En dan winnen we het uitzak af. Ja. Want ze dobberen nou weer een beetje. Nou, als je hoe de tonronding nou is. We hebben in ieder geval de score. En dan is, denk ik, Douwe Visser nou misschien mooi zijn laatste kruisrak bezig. Wij krijgen toch dat ze omheen gaan. Het laatste kruisrak. En dan is het een voor de Wiense finish bij de wal straks. Oké. En nou, dat is het wel goed bij Grauw. Dus scoort op Tiethoorn. Als het net komt, ik wat naar voren zetten ze bij die boventonnen. Krijgen ze hem wat minder of... Ja, ik moet kijken net zijn... Hier is een andere wien en hier zit alweer wat meer wien. Nou, dat het grauwste scootje. Hier ligt een kwart klapje te mooitje. Ja, ja. Een hele oren. Maar ze hebben alle rond, hè. Ja. Wil ze net onder de turen van die scootjes komen? Wat is het? Nou ja, ik heb eigenlijk geen idee. Ik zal wel
Het is wel tactisch dat ze de wind over de oren inschatten. Zoals de kapjes dan oorlog zijn, dus die fjouwer stiert ik echt zeker wel. Van de andere kant je blauw binnen de tonnen. Alles kennen nice. Ja, zie je ons zielig je meter hoor. Dus, nee, het is de oude visser van Grauw die hier echt wel even duidelijk maakt wat zijn aspiraties binnen. En wat er nog heel tijd in de mars zat. En dat ijs en weder dienen hier heel goede zaken voor het klassement. Die er nog mooi bij zit is Omke Albert, visser van... Of neef Albert is het, hè? Want dan praten we over Jaapie. Neef Albert, visser van Lemmer. Die staat op het tweede plak in het klassement. En ja, nou surfen ze weer al hier, het vind ik. Toch de stuurbots tonnen pakken, hè. Ljouwert. Dit wel in ongeval. Ja. Had ik net zo volle te verliezen natuurlijk, hè. Want als er nou achterom varen bleef dan... Ja, nou kies er nog verkiezen wat Grauw ik doorheen. Dat is wel dezelfde kant pakt, wat gewoon kwatter is. En dus het tonnen leidt gewoon dichterbij. Of die oren. Dus het leidt verder voort bij de Ljouwert nog omheen gaat. Dat is het voor een dadelijk regen is, wat Grauw ik doet. En dan heeft hij vrij snel weer vrije wind. Maar de wind kan wel iets draait weer. Ik omdat Grauw dan die keuze wel maakt om eerder te gaan. Ljouwert en Akkerum krijgt het eigenlijk om deze onderste tonnen. En dan leidt Ljouwert echt wel een eind voor al. Ze komen toch, die winie is toch een beetje krompen, zat te zien. Want ze gaan nou al hier. Lemmer had er ik voor kiezen om jeder door de wind te gaan. Die slaagt net helemaal uit te maken. Ik vind je er al, ja. Je ik al, daar is Lemmer. Nou, als je Lemmer zelf een aanval slaagt dan op Vingen en Langwaar. Ja. En Jereveen verdedigt dat nou. Dus, oftewel, die gaat in dezelfde slag mee. Dus dat Lemmer dan een goede win krijgt, krijgt het Veen mek. Langwaar zet nog even terug. Dat vind ik al hoe stuur wordt. Ja, wel opmerken. Langwaar had op zich net zo volle te winnen. Hè? Die Oustan en Grout is gewoon normaal gesproken te grut. Dat moest ze van gelijk mooi draaien. Nou ja, gelijk. Of in ieder geval wel vrij snel zullen er nog wel mee draaien. Ja, en dat natuurlijk maar goed dat die finish erin lijkt, denk ik. Want dat we de Zuidwest ook nog ronde lapt. Want die gaat nu pas om op beton. En Grauw is al meer dan... Nou, let hij op de helft van het cruiserak wezen. Wat zo. Grauw maakt het god grutter en grutter. Mooi lang waar. Het zit al oer de 400 meter heen. Dit is de nummer 2. Langwaar. En die is nog in gevucht. Mooi. Het vingen en mooi Langwaar. En dan gaan we voor de win finishen straks. Kun je daar nog een tactiek op bedenken hoe je daar door de finish gaat maken? Nou, dat zal in de gate wezen, dan verwacht ik. Nou ja, het kwarte paard is nogmaals zal naar de stuurboordtonnen wezen, dus daar zal iedereen heen wolven. Daar is het dichtbij. Was naar die oren, ja, dan was het voortgrijpen en was meer meters meidje. Dus dan moet die wien eigenlijk wat roem je. Als het hem voortgrijpen is naar stuurboord daar, dan zou dat nog een voordeeltje wezen kennen.
Maar het mooiste dat ze, ik weet niet of ze tussen de gate finish of dat ze er echt wel een finish in lezen. Zo, dan kunnen ze nog wel even, als ze er echt een finish in lezen, dan kunnen ze daar nog wel wat mee doen. Maar ze kennen ook niks meer met de baan van, omdat of de Zuidwesthoeker zit in Drak of Grauw zit in Drak. En dan overigens maar echt met blauwe ton werken hier. Ja. Nou, Akram die nog bij de stielbetonnen kies en we benieuwd hoe dat nou samen hier weer uitkomt. Grauw die al in leelijn leidt naar de boventonnen daar. En het lijkt erop dat zijn bakboord ook wat hoger uitkomen. Een mooie term, leelijn, wat hoort dat in? Nou, dat is in de aanvliegroute naar de tonnen daar, dat ze hem uitpeilt van ik nou hoe stag en waar kom ik dan uit. Nou, en dan lees ik dan een ree, of ging hoe stag. Ja, lijst dan in lijn met die tonnen, op die aanvliegroute naar de tonnen daar. En nou, daar haast altijd wat marge op. Nou, zeker als het voorop lijst. Dan krijgen we toch terug dat er toch wel een inderwingse start is. Finish, ja. Finish, Okay. sorry. Die, dat kende, maar dan zal het een kwart cruiserekje wezen vanuit de gate. Ja, nou, dat wordt dan ook wel uitdagend om die erin te lezen. Ja. Want dan, die moet ik op goed zich op mijn net wien lezen. natuurlijk. Op zich is nou maar zoals die wat op voordeel is, maar de finish is wat meer naar de bakbordkant van de gate. Zodat die tonnen van Fjadewien wat langer is, maar dat het stuk naar de finish daar weer wat korter is. Maar de skip is nog best wel 4 Luttelkoor. En daartussen Langwaar en Jervin is nog wel een street met Lemmer. Dat zit nog wel binnen de 100-150 meter, denk ik. En Ljout mengt zich daarin, denk ik. Dus dat kan nog wel leuk zijn. Zeker Ljout komt aan ik bakboord doen. Grauw die scoot voorbij het gemaal van Starem. En dan op Eftergroen, want als je er al heel dicht op de kant zitten. En draait je voor de laatste keer om de bopperste tonnen heen. De wegen die bouwen zich al wat op. Hè? Ja. Nou, je duidelijk de skippen al wat meer terug het water batsen. Er komt ook door die massa aan wetter in. Dat is van Noord-Holland al die Westenwien, al die wien wordt hier in de stout. Dus al die golven komen hier in. En dat bouwt zo op. Lemmer en het Vingen Langwaard. Die zitten dichtbij elkaar. Ljouwert die had zijn eigen koerskeersen. Misschien kan Akram zich er ook nog in mengen. Hier wordt het nog wel een nieuwsgierig. Langwaard. Trode wien. Maar die maakt er alles aan om het Vingen van zich af te houden. Ja, ik ben helemaal Lemmer. Ik wil eens als Lemmer de ton erin kennen, dan kun je zo naar het tweede plak zielen. Lemmer er nog onder. Het ging in het scootje. Voor de duidelijkheid. Het Vingen die wil hem natuurlijk een beetje smarige wien aan. Ze gaan nog vrije wien. Ja, nou, Langwaar rent er ook in, ja. De Langwaar. Ja. 2 keer tetrode wien. En ken Dat dan. zal deze de tonnen wolf of net rennen kennen. Lemmer zullen net rennen kennen, denk ik. Zal Langwaar stuurt hem ook wat leger. Meer gong en dan wat meer het in de wien houden. Ja, en Lemmer stuurt wat heger om die tonnen te hellen en Langwaar wat leger om hem ervoor te helpen. En de mooiste maar Safi je vallen litten dat ze geen ja, wel last van de wind, maar Lemmer mag net al hoeven te vallen. Nee. Dat is net reglementair, maar dit is reglementair. En nou had Lemmer echt wel last van die wind hier.
En nou is het even te sjent. Ken Lemmerik de ton aan. Nou, ze hebben wat ziel, dus dat scheelt. En nou steekt Albert Visser er een beetje op om gewoon vrije wien te houden. En ligt het er gewoon op dat ze... Maar het zullen wel naar voren, hè? Pak het veen wel. Ja. En zeker voor het... en dan komt Lau door stuurboord doen. Misschien goed dat het komt. Die zal net voor lang wel kennen. Ik ben uit hoe dat mij Lemmer en ik zeker mij... dan lees ik dit een bakwoord en mijn Heerenveen uitkomt. Ja, geen wel het maar en dan zullen we wat jij Ik erop. Goud gaat achter Lemmerdel, die zal hem voor Heerenveen draaien. Dan is het Willem Zwaga die hier een hele mooie slag maakt. En nou, het vierde plakje schoot. En dit gaat alweer ten koste van Sietse Brouwer van het Veen. Die ik nog Lemmer voor hem shirt. Dit doet er keurig. Willem Zwaga. En hier zit de strijd. Want deze zitten straks ik nog heel deun bij elkaar in het laatste kruisdrakje naar de finish daar. En dan hebben we hier wel de top 5 bij elkaar. 1 Grauw. 2 Langwaar. 3 Lemmer. 4 Ljouwert. En 5 het Veen. En dan hebben we even een tientje niks. En hier is wat losrekken ligt het of ze hebben wat van de boei mooi gepakt. Het tuig mooi de boeieruitje. Ja, dat kijk, ja. Ja, kijk en tuig. Tuig. Ja, ik denk dat het bandje van die ton is. Van die ton is, hè, ja. Ja, zakkeer de ton ik op een orenplak krijgen. Ja, precies. Maar ze lezen er nog goed in en daar schuiven nou ik Akkerum op de bovenste ton aankom. En voor de meesten die wat later inschakeld binnen Akkerum, mooi een valse start. En dan nou toch heel mooi nog een 6e plakje. Maar onbedreigd zal ik het. Het grauwste scootje hier voor de wien op het water van het IJsselmaar. Het grienjene water. Op de gate. En dan een kwart stukje omheen. En dan ga je finishen. Ja. En dat zal voor Grauw net heel spannend wezen. Maar de fjouwerscootjes die erachter zitten, die zitten nog boord aan boord. Waarvan, denk ik, Langwaard nog het grootste voordeel had. Net alleen dat er achterop loopt, maar dat hij ik verdedigen kan. Nou, het is wel interessant hoe die finish er exact in leidt. En als je nou de bakboord tonnen pakt en dan is de reden, dan komt het bakboord richting de finish. Dan pak je stuurboord gate tonnen. Dan mag je naar rijden en dan komt stuurboord naar de finish. Dus daar zou je nog het voordeel pakken kunnen. Maar het hangt met name van de afstand af. Maar als het blijft bakboord finishen, dan heeft het in ieder geval het recht van voorrang. En ja, eigenlijk mag je nou bij die spreadertonnen, bij de boventon, mag je al positioneren welke spakken wordt. En Lemmer en Ljout krijgt echt al positioneren voor de bakboordtonnen. En Langwaar voor de stuurboordtonnen. Op Langwaar en Jerveen. Ik ben benieuwd hoe dat aan uitkomt, want die zal Langwaar en Jerveen zullen aan het stuurboord finishen. En Lemmer en Ljout mogelijk bakboord. Maar het is mijn gijp nog naar de orenkant. Maar Grauw kiest direct nou voor de eerste keer voor die orentonnen. En dit is de slag dan, want als alle meesten bakboord stuurboord hellen, dit is de slag die thuis zo is van dit zou het gunstigst wezen. Ja, dan komt het bakboord naar de tonnen daar. Ja. En dan has Varang op de scootjes dit horen. Ja, dus je zal nog een stukje stuurboord zielen. De rechts bovenin zal het finishskip lezen. En totdat ze maar in kennen, zal net vol. Als de Grauw niks gebeurt, dan die ingen. Een lietse hele kilometer voorsprong op de nummer 2 had het grauwste scootje.
In de middenmoot is nog wel genoeg strijd. Maar Jenne Woord en de hele mannen en wat zijn. En even ter bevestiging, hier is de vlaggen. Officieel de awkward-vlaggen, hier gewoon de finishvlagen. En grauw voor de haveningang van Starendel. Onderwijs naar de finish. En dan geven we maar even naar de skippen die nou in voor in om de boppers de tonnen heen gaan. We weer stopt bij Akkerum. En op het zandenplakje dan wat zijn 8 de hele mannen. En toch weer wat omheen scharrelen. Snits naar het jongende plakje. Zien drachten. Alweer naar wat. Die komt er ik net echt bij. Tolvehuizen. Tredje de Jouwer. En Viertje Starum, Zuidwesthoek en die Wierkvalster. Nog een weer 100 meter of minder dan 100 meter naar de finishlijn daar. Het grauwste scootje. Nou, ik even van Boppenauer. Prachtige beelden en we zeggen toch dat er lang war voor die oren tonnen kiest. Maar wij volgen eerst de finish even. Niks aan het handje voor de Grauwsters. Lijkt het misschien nog wat spannend dat er wat oren scootjes in het beeld gaan, maar voor de duidelijkheid, dat ben al hier achterblijvers. De knikkennel in de scoot, de tromgeroffel starten. Want daar is het schot. Douwe Visser van Grauw. Op nummer 1 hier op de Iselmar bij Starem. Ondertussen zeggen we dat Lemmer en Ljouwert de slag van Geelen doggen. Laten we ze het samen nemen. En dat Jervingen en Langwaar eerste stuurboordtonnen pakken. En dit wordt wel even een leuke, spannende finish, hopen we. Want het is ik het vingen dat wat heger uitkomt. Ja. Ze zullen al iets te heeg als ze gaan staan. Ik dacht dat ze iets te heeg zitten. Maar ik kom wel heger uit dan Langwaar. Ja, nou, dit is nou wel mooi spannend. En hier wordt iedere meter pak. Hier de Troddewing. En dat is Langwaar. Op het stuurboord kan hij nou de hele tijd voor het Vingendel ligt het. Ja, maar dan winnen het nummer 2 en 5. Trein en Fjouwer zit er boven in beeld. En Lemmer en Ljout. En dat vind ik. Wil ik net de 4 en wil ik geen smarrige wien. Nee. Langwaar had de lijn bezield. Hoe stuurboord. Hij mat ik wat verder wezen. Want hij had geen voorrang als Lemmer en Ljouwert erom komen. En de boppenin is de Lemmer ik al draait. Die komt nou op bakboord door de lijn hoor. Het wordt nog spannend. Het vind je. We nemen ze maar even op. Hier rugs onderin. Langwaar. Savisa voor het vinden. Maar hoe komt hij uit mooi? Lemmer. En hoe komt Ljouwert uit met vinden? En dan zitten er nog scootjes. Die mochten nevens mij net meer terug
lijn hinnen, de finishslijn. Mensen, dat hadden ze hier net op palaver zijn, maar dat hadden ze wol op oren palaver zijn. Dan als het finishen wie je mochten deze scootjes er net nog in. Oké. Nou, Langwaar zal nog draaien. Die had er geen last van. Ja, dat hebben ze hier in de gaten. Dat in ieder geval ze net hebben. Maar de lijn. Ja, dat is het schot. Langwaar had hem binnen. Mooie opstekker voor Harmenbrouwer. Mooi zien. Met gezel nu Langwaar. En dan scheelt het alweer een eindje hier. Het is Lemmer Tredde. En nou, Ljouwert en het vingen. Ja, zo regen. En is het dan nog op tijd? Gaan we draaien. Ljouwert gaat nou al omheen. Ja. En die matten willen er mooi de opstekker in de wien. Ja, keurig die je nog van Willemswagen. Die noteren we op het vierde plak. En dan is 5 Ljouwert eindigen. Een licht beetje oorzaken toch. Het vind je mooi. Ziet ze brouwer. Hier hebben we duidelijk iets minder lood van het achterdek al komen. Ja. Nou ja, het is het zware begang en de hele tijd om de tweede trede plak zielt. En op een gegeven moment afzakken even naar 5 en toen we naar 2 aftreden. Dus dan viel het 5 net als heel zwier. En daar is het schot voor Akkerum. Toch nog heel mooi naar die valse start op het 6e plakje eindigen. Hè? Ja, keurig zielt. Maar het is ook wel bijzonder hè, dat er toch eens verschillende wedstrijdcommissies, verschillende regels in zijn kampioenschap herkennen. Maar de finish bedoel Maar de finish, want op ter hinnen wie duidelijk zijn dat Leiden net de gate in, maar uit die gate, de greenline hier, die op- en delbaan, dan mochten ze net toch de finishlijn hinnen. Dus Juster werken wetenschapsvereniging de Vluizen, maar de C-vlag, nou die wordt je weer net broekt. Dan Sokscheet toch van tevoren al hier in je reglement opnemen wat de mogelijkheden binnen om te broeken in elk geval. Ja. Nou, hadden van Twente ook wel wat. Daar horen we het dan maar bij. En hier toch, ja, een paar plakjes verlen, maar ik denk voor wat zijn, ja, zijn beste wedstrijd ontnota. Het zonde plakje. En daar is ik wel blij mee wezen. We zullen eens even jaren. Ja, net soort lawaai, maar de handen omheen. Nou, helemaal hier keurig. Mooi stabiel zilt op het achterplakje. Bind wel wat oorzaken. Hè? Wie op een gegeven moment om de treden om de bovenste tonnen heen. Maar een wat lichter scootje. Wat lichter. Ja, daar is de Heelmannen. Die komt hier op 8 binnen. En daar wie het schot voor Jappie Visser. Juster op hele huizen nog 12. Nou op een 9e plak. En ja, ze hebben op een 6e plakje lijn bij de start. Bij de boventonnenlijn inderdaad zei ze, maar vanuit de startlijnlijn is op zich nog wel mooi. Hè? En dan moeten er nog 4 scootjes binnenkomen.
En is Douwe Visser ondertussen al een dikke 7 minuten over de streek heen. Dat bent toch ook een groot verschil. Ja, dat is een heel groot verschil. En dan Matt Starem ik nog de 100ste tonronde. Die zit nog in het Vaardewiense rek. Ja, hier spreekt ik net zo uit. Hè? Dat is Drachten op het ziende plak. Dan is juist een nieuwe formule met er altijd verzwaring dat er verschillen in tussen een skip en litser wordt. Wel net zoals dat dit al je direct door de formule komt. Wat Krauwers aan en iedereen kent dat hij er dan nog een kantometer bij kregen had dit hier. En dan is juist wel dat de verschillen nog groter worden. Enerzijds had het natuurlijk ook te maken met de bemanningen. En Grauw had ik altijd al hier een vrij steady bemanning. Ik weet precies wat ze doen hadden. Maar dit is voor de wedstrijd wel jammer dat het San eindelijk wel leidt. Op een gegeven moment is het verschil 1600 meter volgens mij tussen de eerste en de laatste. Dat wie Jenna Waard. Ja, dat is een heel verschil. Zou het net een leuk idee wezen om eens een keer te zeggen die we dit hier nummer 1 wordt, die neemt het scootje van de nummer 14, het volgende hier. Ja. Dan kan ik zien laten wat ze kennen. Ja, hè? Ja. Het zou op zich wel een mooi idee worden. En organisatorisch zal dat ik nog wel wat uitdagingen aan hier en daar. En ik denk het ik, mijn eigenaren, commissies en alles en al wat. Maar bij deze doen we de suggestie om dat eens te bezieken. Dan weten we dat het onder formule leidt of onder de bemanning. En dat wie Huzum. Die ziet er in het begin toch ietsje beter bij je kennen. Dat ben ik op een 5e plakje starten. Ik alles zakken. Ja. Wil ze wij nou nog watje op de Jouwer. En die zal op het trekje plakjes gaan. Dan geven we nou naar de winnaar. Goedemiddag, Douwe Visser. Nou, lokweesken mooi dit mooie eerste plak. Ja, dit is mooi. Mooie strijdhand, maar hij ran heel goed. Daar hier wat meer druk had de man in de zin van, we kunnen wat rommen varen. Wij hebben een zwier skip. Terwijl die golven heen, hij batste er lekker terug in, dus we hier wat meer gang. Want we zijn, je kwamen net heel fantastisch uit die start. Scheelde net alles, hè. Maar wij hier een akkergebied betiet en die lijkt precies boven ons. Dus voordat die dan fut is en daar staan de skinne wienhest en hest hem weer op gang, dan best 100 meter verder, dus maar. En vooral maar die golven. Maar hij pakte direct wel lekker op, dus best genoeg. Ja. En dan hebben we die gate, hè, de maskierzen, doch ik de stuurboordtonnen of de bakboordtonnen. Je keert steeds voor die stuurboordtonnen eerst op naar het gemaal, want dat weer de beste slag, hè? Elke keer haast wel. De laatste keer hier de oorkant ik ken. Maar wij lijnen de eerste voor de winnaar lijnen we vierde. En die orentraining naar die orenta en die hier wat les van elkaar. Dus wij hebben heel mooi vrij zield naar die en dan heeft de hele tijd vrije win. En toen weer al haast op de eerste plek, ja. Dus dat ging best. En weet ik dan eens keer dat nou je bent, waar neemt die beslissing? Hoe gaat dat hier op het achterdek? Nou, we krijgen een keuvelclubje. Dat, Albert, Tammo en ik, wij keuvelen wat oud. Maar we vonden het belangrijkste daar vrije win hier en dat hier we daar. En dan wist het hem zelf ik wel. Alleen nog de ene laatste route, toen wien we wat te lang aan twijfel in. En toen maken we de scoreman wat moeilijk, maar voor de rest ging het hartstikke best. Mooi is de plakje, dit kampioenschap gaat als sliedjager. Ken haast het beter? Nee, het gaat hartstikke best. Maar voor mij zou het wel terug gaan. Nou, en wij vinden het ook wel aardig dat het nog een beetje spannend wordt in het kampioenschap. Ja, maar... Kan sterk verzwaren. We doen ons best, alleen maar dat goed mij. Dus, Heerenveen ik. Dus ik vind het al spannend genoeg. Hey jongens, naar die vakmodel, je hebt gang als een kogel putsen erbij. Zo, we moeten haven in, de sluis in. Ja, we gaan als een kogel, nou ik. En we moeten ik stopje op die, dus ja. Oké, dan stap je wij, dan kerst op weer skipperie. Best. Jongens, putsen erin.
Ja, gang als een kogel. Nou, de hele wedstrijd en zelfs de haven niet nog. Dus net te stoppen die douwe vissen van Grauw. Wij nemen even de nummers 1 ont 14 op. Want nummer 14 is ondertussen ik hoe de streek kwam. Op nummer 1 is eindige Grauw. 2 Langwaar. 3 Lemmer. 4 Ljouwert. 5 Utvingen. 6 Akrum. 7 Waardzijn. En dan geven we naar de tweede kaart aan en dan komen we op het 8e plakje. De hele mannen, 9 Snits, 10 Drachten, Alve Jennewoord, 12 Huzem, 13 de Jouwer en 14 Starem. Geerle bedankt. We gaan Wetter de Sluis. Ja, dat binnenwetter. Binnenwetter op en wij gaan eruit voor reclame. En na de reclame Arjen de Boer en Jens Jongsma. Die praten nog even na over deze wedstrijd hier op het Isselmar. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema. Met de wind in de haren en de kracht van ambitie in de zeilen. Skippers van de SKS, zeil naar succes. Van de Let Partners Marketing en Webdevelopment. Krutske co-sponsor SKS. Van ZZP'ers en grote bouwbedrijven, net Ian had meer een soort variëteit om zijn IJzerhandel Raadsma. Thuis, op het werk of onderweg bestel je alles makkelijk via de app of de webshop van Raadsma. Van pur tot bakkie pleur en alles ertussenin. IJzerhandel Raadsma. 25.000 producten, tegenvlug leveren. Download de app. Nieuwnieuw.com Herenmode. Laat zien wie je bent. Herenmode voor ieder draagmoment. 4 koopavonden en parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com Herenmode, droomrijp. Bist u op zoek naar een nieuwe uitdaging? Was een oerstapmeidje qua werk of misschien een nieuwe cursus dwaan? Kom dan naar Werkstart voor een vergeefs gesprek over die carrière. Wij zijn actief in Noord-Eerst-Friesland en helpen daar graag bij de volgende stap. Een aanspraakmeidje kan via werkstart.nl. De wien volop in de zilm. 50% korting op een simmercollectie. Nieuwnieuw.com Herenmode. Het is opruiming. Bij Kapinga Meubelen in Boetenpost en Ljouwert. Profiteer je nou van spectaculaire aanbiedingen op meubels, bedden, keukens en bandaccessoires. Mooi kwattingen rond 20%. Maar wees er rap bij, want op is op! Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema. Goedemiddag. Ja, als je de hele middag schoen hebben, dan weet je het al. Grauw is de grote winnaar worden hier op IJsselmar bij Starem. En zij zetten echt grote stappen richting het kampioenschap. De skipper Douwe Visser van Grauw die zei niet correct van... Ik vind het nog wel echt spannend, maar analist Jens Jongsma... Vind je het eigenlijk nog spannend, het hele kampioenschap? Ik denk dat er één jongen het allerlekkerste sliept en dat is diezelfde Douwe Visser, denk ik. Ja, nou, de magistraal. Als je gewoon toch iets wat moeizaam uit de start komen... En dan Sanijn voor het zielen, dan zit er weinig twijfel bij. Ja. Is hij misschien echt wel gewoon de allerbeste skipper van het hele peloton? Ja, dat denk ik wel. Maar ik denk dat hij het hele pakket beheerst. Het wedstrijdzielen, teammanagement, maar dat zal iedereen goed doen. Maar ik denk dat hij overal de meest ervaren man is, maar ik de meeste kwaliteit heb. Ja. Als de scootjes achter u nou alle hier binnenkomen, dan gaan ze terug de sloers in. En wat krijgen ze dan hier bij Starem? Ja, lauw bier en jering. Dat zal lekker smaken, ja. Oh, dat zit echt op de wacht in het worden. Ja, zeker. Maar dat is traditie, hè? Ja, dat is traditie, ja. Dat is, en hoe koud het bier is, dat ben je maar vrouw wacht, maar de jering die smaakt het op zich wel, hè? Ja, mooi. Hey, hoe de race van Grauw, ja, dus zo is het niet gek, magistraal. Ja, het lijkt mij echt gewoon, als je heel alleen nog zielen, dan is het ook lekker zielen natuurlijk. Ja, juist het kiezen het eerste voorderwinsrak. Ik voor hun eigen koers, hun eigen boei. Zinnig eigenlijk, hè, stuurboordkant. Zo, dan heb je macht en heb je vertrouwen, maar dan doe je eigen keuze te meidje.
En betellen zich uit. Ze gingen van 4 naar 1. Nou ja, daarna het langwarige tiertje nog mij strijden ken. Maar op een gegeven moment die ik oerschakelen naar plan B, het verdedigen van nummer 3, 4 of 4. Maar dan staan een voet erin keer op keer. Zo, dan is het natuurlijk, dan ziet het lekker. Ja. Is hij met een haatletter F de gutte favoriet voor de titel? Douwe Visser, Grauw? Ja, wat mij betreft wel. We hebben het in het begin hoor hier het nou net een medaille gehad. Nou ja, zolang je dat uitstellen mij en Sassi Hilmbloer, dan ben je wat mij betreft de topfavoriet. Ja. Want het verschil wie ik enorm hier hè, op Isomar tussen de nummer 1 en de nummer last. Het wie haast de oorlog kilometer verschil eigenlijk als je het uitdrukken mag in meters. Maar dan verneem je en dan show je dat plak 1 Grauw is wel veilig, maar dan ben al je laatste wedstrijdjes in een wedstrijd. Ja, ze is op een gegeven moment heel mooi van nou nummer 2 tot 4 van steen. Lauwert die ook heel sneaky eigenlijk ertussen terug zielde. Op een gegeven moment het gaat mij Akram weg te maken en op een gegeven moment toch aansluit krijgt bij 2, 3, 4. Ja, dan het langwarig werd een nieuwe opdracht. Dat is het verdedigen van je plak met hand en tand. En dan is een gate gewoon heel moeilijk verdedigen. Want hier zei de groep niet linksom. Dat kan je wel verdedigen willen, maar ik doe wat oors. En dat maakt dit ziel zo leuk. Ja. We pakken de uitslag, de die-uitslag er eventjes bij. We hebben hem even kijken, ik wel op kaart, maar oors zal ik hem gewoon even voorlezen. 1 Grauw dus, 2 Langwaar, 3 De Lemmer, 4 Ljouwert, 5 het Jereveen, 6, heel knap, maar een valse start, Akkerem, Zoon wordt zijn, 8 de hele mannen, 9 Snits, 10 Drachten, 11 Jennewoord, 12 Huzum, 13 de Jouwer. En als laatste op het eigen thuiswetter de Zuidwesthoeken. Ja, toch even het 6e plak van Akkerem. Want we hebben eigenlijk een unicum. Dit hier. Want er wie voor het eerst net een tromgeroffel. Net een algehele valse start. Wel 2 vals. 1 voor de Zuidwesthoeken en 1 voor Akkerem. Maar ja, het god is dan enorm. En dat zul je ook aan de Zuidwesthoeken. Dat is het god. Maar Akkerem, die komt er al wel heel knap bij. Hoe kan dat? Akkerem met wat ik een Verschenko bewust in vrije route keuzen. Die is wat makkelijker te kiezen. Net leuk, maar hij achteraan is hij daarin wel een stukje meer vrijheid. En je joggt altijd richting een eerste bovenboei. Maar je kan hem krijgen net doen. Of moet nou wat kniepen. Of moet nou, daar wordt een hoop verlaan en in gang verlaan. En zoals gewoon dat hun gewoon op safe. Daar gewoon vol gas alles eraan die in. De tweede route hebben ze weer een orengate kiezen en weer aanvallen. Toen ziet ze zitten er veel bij middenin. En dat is gewoon wel heel knap. Letter bloeien ze dan, want ze winnen volgens mij redelijk snel weer een plakje saison. Ze binnen dan, te kritisch misschien, lip maar. Ze binnen net 4e kant ervoor, maar dit is al heel knap. Ja zeker. Ja, maar door stel ik wel eens een keer zijn van, als wij ook een keer een valse start doen, dan mat je wel waarom. En dan show je naar het orenfield, dan heb je zoiets van, nou ja, shit er maar op. Ja, de moed zakt die even in de seconde, want zeker met dit zeegankje en dan moet je eerst nog verder winnen waarom en dan moet je weer aansluiten. Nou, dan denk je wel, dan mag je het wel een wonder gebeuren. Maar je valt starten binnen en staat God dicht ziel te herkennen, dan denk ik dat bij hun de jaren wel lekker smaakt. Ja. Bij hun wel. Dan nog even op kaart. De nummers 1 onder mij treien ontnota. De nummer 1, de koprenner, dat is vanzelfs Grauw. Zij hebben 6,8. Daarachter de Lemmer, 10,8. De regerend kampioen. Ja, het is de top 12 van vorig jaar. En daarachter op nummer 3, 14,9. En dat is dan het Jereveen. Komen daar nog weer wisselingen in? Skastil in? Ja, dit is waar we het in voorbeschouwing ik hoor hier. Qua punten stiert het best nog wel aardig bij elkaar. Maar ja, Grauw wint Joert en het een 4 was het minste. Dus die oren 2 allebei dan een keer 4 onder de broek kregen hebben. Ja, die kan niks meer hebben. Maar kleed, als die oren 2 ik zou zien je weet net wat er gebeuren kan. Maar we moeten het al wat spannend houden, net. Zeker, hoor het spannend. Ja, er kan echt nog van alles gebeuren in die tweede week. Ja, zeker. Van alles is mogelijk. Ja, het bloed is goed, Cecile, de bal is rond. Ja, absoluut. Ja. Okay. Jens, dank voor die kundige analyse. Morgen, dan is het snijden, dan wordt er zelfs net zield. Maar wat we vol hebben, dat is een mooi interview. Mooi het scootje van het Jereveen. Mooi de Gerben van Maan. Dan vooral natuurlijk de skipper. Mooie Sietse Brouwer en zijn huid, Pieter Brouwer. Een van de bijzondere verhalen van de SKS dit jaar 2023. Wij hebben even een dag pauze. Skoft, eigenlijk, wat is het van morgen? Misschien dat ik mooi jitje ben. Dus ik denk dat ik daar wat mee doe. Ja, weet ik net. Goed zo. Hesselt Willem erbij, Jens. En dan zorg ik daar je Nijwieken weer. En wij zijn er Savisa dus morgen bij die speciale interview. En dan zorg ik je hem manje weer. En waar ben we dan? Dan ben we in. Wordt zijn. On dan, on in, wordt zijn, on manje. Dag.
Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Lineke die voer me hier bij deze